een live konijn. Er is al één voor, hè? Wat een harme hier. Alle mensen in de stad. Hey. Yes. En het teken van het TC is het, dus wij kunnen beginnen met deze wedstrijd. We beginnen met de famkes-stopklasse, jongens-stopklasse en de oergangsklasse. En bij de famkes beginnen we met Dries Westra, bij de jongens is het de beurt om Erwin Leffits. En bij de oergangsklasse is Jos Bethlehem de eerste. Goeie jong, van harte welkom bij de vijfde wedstrijd van dit vierlepseizoen. Jong in Boetenpost. Mijn naam is Freek Wijma en naast mij zit oud-vierlepper Hannes Scherion. En wij zullen zo goed mogelijk ons best doen om jou bij te horen wat je jong al je bad in deze vijfde wedstrijd. En net een onbelangrijke wedstrijd, want na deze wedstrijd, inclusief morgen de wedstrijd in de tweede klasse, wordt in het klassement zien welke leppers er in aanmerking komen voor promotie of degradatie. Hoe werkt het dan? Nou, dan hebben we 4 wedstrijden gehad. De 3 beste afstanden tellen dan mee voor het klassement. Dus inclusief de wedstrijd van dit weekend. En dan wordt er gewoon zien welke 8 leppers bij de leagues staan er bovenaan in de topklasse. Qua afstand. En dat wordt dan het nieuwe blok topklassers.
Ik neem even een paar namen die daarvoor in aanmerking komen die nu nog in de tweede klasse liepen. Dan hebben we het over een Agen Hulder, een Arne Galema, een Bart Helmholt. Die nu nog in de tweede klasse acteren, dus morgen pas in actie komen. Die zo'n samen naar 4 wedstrijden waarvan de 3 wedstrijden topklasse willen kennen. En nou Hannes, eigenlijk rekenen we wel een paar namen niet omheen komen. Hè? Ja, je moet dat alle 3 wel promoveren naar de topklasse. Of tenminste, dat ze in de top mij draaien in ieder geval. Ik weet zo even net hoe 4 ze nou stenen. Bart die hier aan het begin onder de leiderstrui, maar die is al een week dus door Isbrand oernam. Dus nou, maar dat maar even zien wat ze er goed van mij zien. Nou, in het virtuele klassement, en laten we het dan maar even horen bij de topklasse, wil via bij de Famkes Sjoggen dat het echt wel eens even misgaat. Fenna Jongsma. Ja. Het virtuele klassement na 3 wedstrijden is dat Isbrand Galema daar op 1 staat. Bart Helmholt, de tweede klasse op 2. Nart Bransma 3. Freek Kramer 4. Sietse Bokma 5. Jan Teerde Nauta 6. Theo Schopma 7. En Fijke Stellingwerf 8e. Maar Agen Hulder die zou er samen tussen komen kennen. Want die staat na 3 wedstrijden virtueel al boven Fijke Stellingwerf. En Arne Galema, als die morgen in actie komt en die zou gewoon eens een keer een jongetje mee te springen. Ja. Dan zit hij ook in de top 8. Ja, Arne jet wat dat betreft wel echt in die topklasse thuis. Alleen ja, wat er zelf ook gewoon joh, erin nog net helemaal. En ik heb al een week contact met hem, volgens mij wie Tiertje. Zie je een wet wijze in Weesum springen. Nou en we hingen vooral de dag van tevoren al contact en toen hingen we het al over die 21 meter. Dus hij zei van ik ging voor 4. Dus ja, die krijg ik er 4 en dan doe je niks voor het klassement dus. Dus hij joeg wel even over van het viel goed. Ja, het moet al even op zijn plek vallen. Nou, en Sabine Meerman weet dat het geval mee is. En naar het Brons, maar precies hetzelfde. Die had nog net een heel soort litten, maar hij joeg gewoon van een week 3 keer achteruit. Maar wordt jocht. Nou ja, dan is het correct even het goede plakje vinden en wordt jocht doorgaan. En ja, dan pak je weer meters. Ja, en wat voor de topklassers geldt natuurlijk in alle categorieën. Berber de Vries hier de Famkes. In alle categorieën geldt wat nu in de eerste klasse zit en mij dit weekend net meer in de top 8 zit. Ja, die zak het naar de tweede klasse en dan kunnen ze via het tweede blok van 6 wedstrijden beziekje om weer in de eerste klasse te komen. Nou, waarom is dat belangrijk? Nou, alleen de eerste klassers leert ze haar voor het FK in Wezen. Ja. En dat is natuurlijk waar iedereen is tegen. Precies, daar word je bij wezen. Dus mocht je na dit weekend nog geen eerste klasse wezen, dan kan dat altijd nog, want na 22 augustus, dan is het tweede promotiedegradatiemoment. Dan kun je alsnog voor het heeste niveau kiezen. Ja, dat is een prachtsprong in nee. Nee, maar hij is heel ijs. Nou ja, als we het dan over Philippe maken op Semerion, dan is dit misschien wel de ultieme jongen om goed te leren. Hè? De omstandigheden binnen. Nou, eigenlijk was het perfect. Ja, zeker. De wind in een reg, dat is sowieso altijd een heerlijk. Maar het nadeel in. Maar het helemaal natuurlijk aan. Nou, die vlagen. Als die vlagensjes daar, die zo nu en dan in. Deze verneemt wel in de reg, ja? Oké. Nou, zullen we de Bouke de Jong. Vries hebben een afstand van 11 meter 28. En hier zien we dat Bouke de Jong zit heel mooi in de start, maar de start zit correct een beetje gevierd. En dan kun je helaas te zo, het is prachtig mooi waar, alleen dus juist de Toon Danek, die had nou de zinnenbril op. In de zinnenskien, maar in Boetenpast is dat zo nou en dan vooral voor het eerste blok springen soms wel een nadeel. En dan zit er nog correct wat te heug. En de topklasse hebben we dat er wel een voordeel. Die mag je iets later springen. En dan zakt het er iets meer en dan gaat het net in, tijdens de loop in de zinnen inspringen maast. Ja, en dat scheelt qua loop insprong enorm. En dat is wel cruciaal voor het meisje van een goede sprong. Dus daarom springt Daan en er zal straks wel meer wijzen die met je zinnenbril op springen.
We gaan naar de famkes. Naar Hanneke Westert. Die hier de vorige wedstrijd nog de Friese trui om mijn schouders. Maar die waren er even uitlept door een Inger Haanstra die er een NPR lepte in Weesum op haar jidje. En daarmee ook de trui oernam in die famkesgroep. Het Leiden-shirt verlend. Ja, dat jou doen dat er leuke concurrentie is, dat die trui die maakt eigenlijk wat wisselen, dan hoor je de spanning er wat in. En Douwe Abma is een van die jongens die het zo nou en dan echt geweldige dingen zien heeft, maar nou even te vier uit koers gaat. Ja, hij mist hem wat bij die insprong. Dan is het links of rechts om de start, maar dan gaat er net meer jocht. De zinnenbril op, want je zul je toch wat in je zinnen altijd zo mooi waar is. En dan zul je voor ons toch altijd een stukje minder. De afstand van Hanneke West is 20,49 meter. En dan mag je niet zo vol het eerste plakje worden, maar dit binnen Dan zijn we Daan door. Daan jouwt even de laatste onwijzingen aan de polshouder, nog iets naar linkszijder. Hij had zijn kousen, hij is er even op. Die had er omdat er volle last had van scheenbeenvliesontsteking. En deze kousen die verbeteren zijn bloedstroom, zo begreep ik het tenminste. Dat er eigenlijk wat minder last van blessures had. Nou, dus even zien of het hem in de eerste sprong helpt. Ja, je hebt ook weer Burgum. Ja, mooi loop insprong. Nou, dit is voor Daan een hele knappe sprong. Nou, de jongen van Sindwaan prima, want ik herinner me in proto-wedstrijden werd hij soms toch wel 12, soms zelfs wel 3 weersprongen hier. En dat is natuurlijk net bevorderlijk voor de motivatie, maar dit is een sprong met je verder lekker. Ja, precies. Een goede eerste sprong. Hij kwam redelijk goed uit. Er zit er lekker in, dus ja, ik denk dat er in de volgende sprong gewoon 10 of 20 centimeter verder in het water zet. Dat er eigenlijk nog iets meer tiert met klimmen zal hebben. Dus ja, wat misschien wat er straks doet. Nou, 2 springers tegelijk. Ja, en hier zien we de sprong. Beide komen ze aan de andere kant. Beide geen topafstand. Nee. Qua beide wat leven staan, dus moesten ze het zien klimmen om er wat moois van te maken. Goed, wij zeggen het wel eens vaker, we hebben dat ze ook al wachten dat ze net tegelijk gaan. Het is van hunzelf ook beter, want ja, als je om beurten springt, dan heb je alle aandacht van het publiek en ook van de camera's en dergelijke. En alles wat tegelijk springt, ja, dat wordt kiezen. Ja, en los daarvan is het echt gewoon voor jezelf. Op het moment dat je begint te rennen en je zorgt in je ego nog in je rennen en die persoon gaat bijvoorbeeld een beetje naar rechts en ook eerst een beetje naar links, dan kom je elkaar snel zien in zo'n bed en dat is nou ja, net bevorderlijk voor de afstand. Of voor het springen zelf al. Dus vaak dan houden coaches ik even achter op een schoon contact maken over oké, waar je het eerst. Maar ja, in dit geval gangen ze tegelijk. Zoals te springen ik natuurlijk wat binnen een bepaalde tierslimiet springen. Dus misschien staan ze al beide al op oranje. Dus ja, dan mag je misschien ook wel fjord, maar... Nou, wij zullen in elk geval dat op de eerste batten in de oergangsklasse, daar staat de volgende deelnemer klaar. En zet de zien is dat Volkert Velstra, ja klopt, mijn zinnenbril. Een jongen die het persoonlijk record had van centimeter 88. Op nota is de eerste afstand van de wedstrijd die van Jarno Hoekstra in de oergangsklasse 15 meter tolven. Nou, dat gaat aanstaan Spaanders vanzelfs. Ja, 16-20 springt aan. Oh, die staat er nog. Ja, die kan winnen. Dus Daan de Vries is de naaileider. En dit staat er 4. En deze dame, die maar toch zwemmen. En hetzelfde geldt voor Volkert Velstra. Helaas, dit scheelde heel weinig. Ik vind dat de stok stien kan. Gelukkig zijn de omstandigheden binnen heel mooi. Ja. Dat scheelde weinig voor... jongen, de wind die er is, die haal je wat van achteren. Dus ja. Eigenlijk werden er geen excuses te wijzen om net 4 te springen, maar ze binnen wel eens wat te krijgen. Nou, hier hebben we de jonge dame uit het Heidenskip, Inger Haanstra. Dus nog even naar Wietse Steenstra. Wietse, die maakt er een perfecte sprong van. Het is Steensma. Maar de ingetapte knibbel. Dus dan zal dit is in deze groep de jongen die volgens mij het heegste stiert in het klassement, maar die had de Friese trui net om. En dat had er alles mee te krijgen. Dat er in de tweede klasse in een Wisse Broekstra meid had.
2 Frieske kampioen bij de jongens. Verleden jaar heel geblesseerd geweest en nou in die tweede klasse dik onkop. Dus dat is ook een jongen die straks in het volgende blok promoveert naar de jongens topklasse. En echt voor het Frieske shirt aan schouders bij ombrengt in die eerste klasse. Ja, het is ook wel mooi dat het in de topklasse zit, maar of in de eerste klasse de hinderpompenblad shirt wordt onderdroegen. Want ja, dat jet er wel niet thuis. Ja. Vaart hier inderdaad de pols kapot. Maar de fiets door de kop gang. Dus ja, dan is het 4 jaar snel gebeurd. Wat ken Inger Haanstra? 14:45 noteerde ze in Weesum. En daarom had ze nou deze Frieske trui om haar schouders voor het eerst. En zij de lieke heel mooi te gaan. Jordan. Prachtig. Ja, ja. Dik Je hebt gewoon trommen waar ze met waren wie 4 sprongen del zetten. En ze laat hier even zien dat het helemaal net onterecht is dat zij die trui op stuit om de schouders had. Dus dat de afstand in de binnen is, dan gaan wij in die famkesgroep wie de eerste afstand op nota 12:49 van Hanneke Westert. Dus we nu bij de jongens hier binnen bij Jitse Pasma. Die keert te vlug naar de andere kant. En dan kunnen we daar melden dat zijn voorganger Wietse Steensma daar bij de jongens de 4e afstand van de hele wedstrijd deel zetten. Namelijk 16:23. Dat is nog verder dan Daan de Vries bij de senior. Maar eerst zien we de niet-fase. Die zit heel mooi start, maar die ja, dan heb je geen tijd om te klimmen. En wat is dan de afstand van Inger Haanstra? Ik ga hem dan net in beeld. 13:62 denk ik. Op het scorebord, ik ben eigenlijk ook een show, 13:62 staan van de C-scores, dus van de Famkes. En dat betekent dat Inger Haanstra voor dadelijk nou de leiding neemt bij de topklasse Famkes. En dan zien we dat er bij de oorgangsklasse Alwin Vonk nog even net op een score staat. Ik zie Jos staan, dus dat betekent dat hij misschien of later komt of net onwezig is. ja, in ieder geval voor de eerste sprong is er al aanwezig, dus ja, dat is voor hem jammer. Hij kan op zich de afstand wel broeken, hij wie al een week dus treden loop ik. Overal, dus en nog even een vraag van alle hier springer was die Germ. Jeppers mag je net in het publiek zitten, dus aan alle leerlingen de vraag om zich achter de score te beantwoorden. Germ had alvast de top op bovenop in de pols. Dus hier is heel erg plan. Even zorgen dat het publiek hier keurig op afstand zet is op verschillende bankjes. Ja, families en jeugd maar je binnen, maar oren met een beetje afstand van elkaar bewaren. Ja. Het kan hier natuurlijk normaal gesproken in Boetenpost op de vrijdag, de feestweekend druk worden. Nou, men weet dat het een beetje oorzaak is dit seizoen. Bij mij maar maximaal 250 man publiek in. Gelukkig voor de tussenblijvers is er in elk geval de mogelijkheid om de wedstrijd te volgen via de livestream. Maar het druppelt nog steeds wat terug en er staat ook nog een bosje mensen bij de ingang. Nou, er passen nou een paar bij, maar dikke 150 zijn we toch intussen wel op het terrein had, denk ik. Ik denk het wel, ja. Het wordt inmiddels al wat voller. Wij zullen op de middelste baan bij Germ Terpstra. Toch een van de verrassingen dit seizoen. Prachtige techniek. Nog een jong meisje, 14 hier. Ja, Germ mist hem nog even bij de insprong. Dat is jammer, want onze kon zijn klimtechniek even schaven. En ik vind dat vooral het laatste hier sterk verbeterd. En mijn idee is code de roze op iets met de hand en ook is het begonnen met oerpakken. Nou, en dat ziet er toch wat beter uit dan het horen wat er die. Maar ja, daar kan we nog heel aardig net aan taart, dus hopen dat er in de tweede sprong even dat kan zien laten. Nou, dan beginnen we inmiddels alweer met de tweede ronde met Patrick Westra bij de vrouwen. En Jos Bethlehem bij de heren. Dus juist nog al hoeveel les dat ze inderdaad van de zinnen hebben. De laatste afstand bij de jongens is ik binnenkom voor Germ Terpstra, dat is 12 meter en 12 centimeter. Dus ik heb dat ik een top draaien inhoud en dat is op plak draaien Oisja Jonsma. Mijn afstand van 12 meter en 47 centimeter
Jos. Yes, dat gaat mooi. Dit liep het heel mooi, maar nee, hij helpt de derde punt krijgt net. Op het 12 maakt per In de buurt, hij weet nou ongeveer waar die stok steken. Maar het weer in dit geval nog te vier voor Jos Bethlehem. En dus wie het pak. Hij blijft staan op die 1441 van de eerste ronde. Ja, en dat zal net genoeg wezen. Dan Pieterik. Pietrix, Westra. Ik zag ook talent bij die famkes. Dat kan zij zelf. Dit zult er een keurhoedje, hè? Sjurres, die komt in de buurt van dat balsje. Krijgt net. Ja, ze ziet er even wat tussen. Mark nog een slag de wan of het ging voor de uitsprong. Ze gang voor de uitsprong. Komt er krijgt net om daar. Althans, krijgt net om de afstand van Inger. Maar het zal wel in de buurt van die 13 hele meter opkomen. En dat is voor het klassement natuurlijk prima. Ja, het is sowieso een mooie sprong. Technisch goed uitvoerd, dus straks zet ze hem wat verder en dan springt ze misschien nog verder. Dus, Een toespringer, Erwin Lefferts in Boekenpost. Die wil natuurlijk hier graag wat snelheden. Erwin Lefferts kwam in zijn eerste sprong tot over 94. Nou, dit is te vlug. Nee, daar moet nog wel meer in zitten. Ja. Ja, Hannes, kun je ons helpen? De meesten kennen daar nog als leper. Ja. Was het ooit de Frieske haarprijs hellen op het FK in Weesum als junior? Ja, klopt. 2006. Ja. Kennen jullie nou weer? Ja. Maar dus die is net meer op een wedstrijdenlist. Hoe zit dat? Nou, de vaart hier een hernia brand en ja, dat is net bevorderlijk voor het springen. Dus ja, dat is eigenlijk de grootste reden dat ik nog een kans zit. Ja. Spietig. Wiels we nou eerst even zoeken naar Jarno Hoekstra. Want dat de nummer 2 in de oorlogsklasse. Ja, Jarno had hem heel mooi. Dit zit er op de oer en als er hem rug gaat. Oei, oei, oei. Scheef en ik denk zelfs dat de boel de sector belandt. Ja, dat is sneu. En wie dit famkes is het Fenne Jongsma die te wetter gaat. Ja, wat jammer voor Jarno. Hij liep ja, het is van hier wat les te zien bij het rollen dan ook precies naar Rotterdam, maar hij ziet er wel heel mooi achter. Dus nog even melden kennen dat Enger Haanstra bij de famkes onder leiding gaat met die 62. En dat Pieterik Westra nou de nummer 2 is met 36. En die wil natuurlijk een mooie afstand wel zetten. Ja, we hebben proteïne gezichten. Jongens, dan moet er ook maar even in groeien. Ja, vooral bij die jongetjes en de famkes is het even chef van ja, dan ben je hier verder en dan kent het al haast net meer. Nee. Het commentaar levert zo bijzonder spijtig. Ja, dan Hoekstra dus geen afstand, hij belangen boeten de sector. Ja, maar die jongen. Ja, maar die jongen die komt je wat tegen. Klim je het goed aan, maar hij zakken bij de insprong wat en dan. Het corrigeert nog redelijk, ja. Maar ja, eigenlijk de kracht is al uitgesprongen. Ja, klopt. Hij hong wat in de insprong en dan mis je eigenlijk de eerste slag. En dan gaat de stok eigenlijk al te snel over het derde punt en dan klim je er weer achterom. Nou, die eerste slag, Jerk wil vaak zeggen, is vaak misschien wel de belangrijkste, hè? Ja. Ja, die loopt maar gewoon vlekkeloos oergaan in klimmen eigenlijk. Dus die insprong, ja, daarmee bepaalt je of het een goede sprong wordt of niet. De jongen een afstand van 4 meter. Hij maakt dus ook voor de volgende kandidaten. Bij de famkes staat Claire Berber de Vries. Voorlopig op 4e plek in die categorie, maar alweer 28. En op de 4e batte staat straks Claire Bouke de Jong. Die de eerste sprong erin dan. Maar eerst Berber de Vries. Het derde punt net. Ziet het zin om. Ja. En Bouke. En Bouke. Wat ken Bouke? Want die is op dreef dit seizoen. Ja, Bouke had hem. Schutterbetter, dit wordt de eerste sprong van de jongen. Want yes. Denk ik. Ja. Dit is zo'n dikke Sontje mee te wijzen. Maar hij gaat helaas ook wat uit koers.
Maar het lijkt erop dat de wedstrijd een beetje Iepenbrutsen wordt. Ze staan er gewoon. Daar ziet men vanzelf ook op de was. Ja. De grote kanon die komen natuurlijk straks in het tweede blok. Ja. Bij de vrouwen en ik bij de topklasse mannen zelfs en de junioren. Maar we binnen benijd wat Bouke Del zet. We zullen nu even bij de jongens Miguel Silstra van eerst hem. Die kent de orenkant net helje. Centimeter, zag ik uit mijn eigen hoeken. Voor Bouke de Jong, dat betekent in die de eerste centimeter sprong. Nou, ik denk dat er nog een grote sprong verder volgt. Ja, dat zit er volgens jou nog wel in. Met dit waar Hannes, joggert het dan net? Nou, valt er niet op zich nog op mij. Oh. Maar ja, het is... Ja, dat was alleen die natuurlijk al een beetje afschieten dan. Ja, precies. In ieder geval. Noodgedwongen. Nou, wist het is... Als het fanatiek ontrainen is, maakt het net uit wat voor waar het is. Dan haast er eigenlijk altijd moest zin in. Zo, als het zo zwaar als nou is, dan is... ja, dan is het meer zo van oké, het is geen straf om bier te gaan. Nee. Maar ja, goed, daar spring ik nooit voor. Dus ja, dan... in dat opzicht maakt het nooit zo vol uit. Als het echt vies waar is, dan is het wat anders. Maar... En het is bij de famkes intussen al wat kleerst die het Hanneke Westert. Zij hier de vorige wedstrijd die Frieske trui nog om en zal die natuurlijk waarom hebben hoor. Ja, zo, dat liep het heel goed. Maar nee, die kleine stok in het Ja. Ja, je maakt wat. Zie hier krijg ik nog wel een aardig sprong toch? De tol van 49 nou, dus Ja. voor Hardewa natuurlijk. Nou, ja, oké, maar nog op zich... redelijk, maar ze had toch gesprong? Ja. En ze biedt nog ongeveer wel met de stok stinken. Ja. Nou, datzelfde hield eigenlijk voor Daan. Die gang krijgt inderdaad, ziet er mooi in. Toen hier die 16 meter 20. Nou, nog eens even zien wat er in het tweede sprongbank in. Dus we ondertussen eerst nog even naar de jongens jongen. Ja, waar gaat de eerst? Ja. Dat is Dus Jelma nou, Abma. nou, Abma. Nou, zit er goed in. Dat direct nou, Ja, hè? ja, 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 ja. De klimmer komt in de buurt van het bandje en het bandje dat leidt op 16:23 van Wietse Steensma. Nou, dat is nog een beetje verder, maar ik denk dat hij richting tweede plak gaat. Ja, en dan zien we nog naar Daan. En wat kent Daan de Vries? Ja, Daan had hem wel lekker. Schön, dit Nee, nee, jongen. Nee, Ik nee, heb nog nee, een hij koers. gaat nog scheef. En dan moeten we er even voor oppassen. Steek en stok niet zo'n bed. Vertekent een beetje. Ja. Nee, de wedstrijd begint een beetje iepen te brekken. Wat hier douwen? Ik zal verwachten. Oh, zijn eerste sprong weer wierd natuurlijk. Ja. 47. Even zo'n 40. Ja, de eerste sprong weer wierd inderdaad. Nou, 47 verdouwen op, maar in die categorie jongens. En dat is inderdaad mijn stip het tweede plak op dit stuit. Onder leiding daar heeft altijd nog Wietse Steensma met 16:23. Daan de Vries. Bij de famkes is het de beurt van Hilde van der Wij. Die ik zeker via de kennen in 11 meter en 40 centimeter verkrijgt. De middelste baten staat een kandidaat klaar. En ja, de middelste en de eerste baten hier met die vrouw die komt binnen wat gelijk op. Maar nou eerst Aisjan. Jongsma voor jou. Schön, die zit even naar achteren, maar hij maakt gewoon trok in. Sjoerd die schreeuwt dat de jongen trok lemmen. Trokken zelf blijkbaar op Ja. de grond. Richting de 4 meter en liefst in het midden. Nou, knappe sprong. En dan Hilde. de Famkes Hilde van der Wij van Sint-Jabek. Helaas. Hilde die miste bij de insprong, dat hier volgens mij de eerste sprong ook al. Misschien dat ze inderdaad wat schrikt van de zinnen die op dat moment dat ze in de stak zal springen, krijgt het voorschieten komt. Dat zo'n reden wijze kennen. Volkert. Volkert Velstra staat klaar voor zijn tweede sprong. Die de eerste keer te wetter zal dus een correctie ombracht hebben in het zetten van de stok en hoopt het om nou vol starig de andere kant te halen. Hoe stariger je oorgaan en hoe meer meters dat je meidje kan halen. En dit ligt al wat beter. In ieder geval droeg. Ja.
Maar nog wel wat te vlug, hè? Ja, iets te vlug. Een monstersprong van de meisjes maakt even prima begin hier onder de 15 meter. In die oerensklasse is de eerste afstand tot nota voor Bouke de Jong, Santje, Daan de Vries, daar nog altijd op de tweede plak 16-20. En de derde plak is voor Jarno Hoekstra daar met die 15-12. Bij de jongens noteerde IJzer Jan Jongsman eens krijgt 14-36. Nou, dat is voor hem de eerste van het seizoen. Ondanks die twijfel. En het zit ik maar 6 centimeter onder zijn PR. Dus Ja, voor dat is hem een maar goede weer sprong. eigenlijk een hele goede sprong, hè? Ja. En 76 centimeter. En dat brengt dus denk ik, ja, bij of de Famkes. Ja, de Eerst Famkes wel, ja. in eerst, hè. Manon Koehoorn. Zo, maar dan zit er weer in. Dit is nog recht. Ja, serieus. Richting Walsen, maar bleef voor die lijn, zag het er toch een beetje. Ja, de goede sprong van haar, maar krijg je een 30 meter. 80 centimeter. Dus als dat lijntje een beetje oerlijkje apart natuurlijk van een P, dan hebben we hier een PR. Ja, serieus hoor, hier. Ja, beetje steeds met Wist niet zo. Ja, oei, Jongen. oei. Ziet er chill. Een monstersprong onderkomen, maar ja, het kind, zelfs bovenin kind nog misgaan. Maar je ziet ontdreigingen. Ja, zeker. Het is lastig te zien van hier wanneer dat er nou echt precies scheef gaat. Want je ziet echt al, heel 3 of jouw klimslagen maken en toen pas begonnen te corrigeren. Dat... En de hand waar je opkomt van Manon Koehoorn, zij een beetje van afstand van Manon Koehoorn is krijgt hier bij de Famkes. record. Ondanks dat ze er wat vreemd uitzakken misschien op die stok, toch een nieuw persoonlijk record voor het eerst over de 30 meter en 1 centimeter. Ja, Dus het eerste persoonlijke record is ook al een feit hier in Boetenpost. Ja, En het zou zomaar kennen dat hij als nou In hier je komt. aanstraat. Ik ben live. Zo ondertussen een Niek-fase. Nick Vaassen had een persoonlijk record van Santje 64. Maar kwam Joert nog Bij net de verder jongens op en 1383. en bij de oerensklasse zullen we nou naar Niek Vaassen. Ah, dit zit er op zich wel goed uit voor hem. Doe maar Niek, doe maar. Dus weer Doe voor zomaar start, maar en nee. nog de sprong had van Inger Haanstra. Ja, wat wij, werd wat gelijk. Zag je het nou uit koers? Dus ze haar net verbeteren, maar Inger Haanstra bloedt de liefste echt na 2 ronden bij die Famkes, 1362. En Manon Koehoorn is naar het derde plak klom bij dat nieuwe persoonlijke record van 30 meter in. En op de tweede plak daar staat Pietrix Westra met 1336. Die staat echt bij klaar op de batten, want die begint om haar derde sprong wils bij de jongens. Dit ze pas maar springt. Ik krijg wat meer tijd. Dus Ver wat te vlug. Die krijgt 12 meter jongen. 84. En dan kan wel ik de top 3 hebben. Dus we nou echt terugkrijgen dat Alwin Vonk hem in die aanmeld had voor deze wedstrijd. Dat komt dus echt net in actie. Pietrix Westra bij 30 meter en 27 centimeter. En op plak 1 Inger Haanstra bij 30 meter 62. Maar ze hebben hier nog gesproken, dus het kan nog van alles gebeuren. Nou, hebben Germ nog. Op plak 3. Volgens mij is de ronde te laat en ik wel weer dingen. Dat je het snel joh. Plakje 2 is gedaan met Fries maar 60 meter water. En plakje 1 is voor Bouke die ook een centimeter en 70 centimeter. En dan is het, wanneer jongens, nou de beurt om Germ Terpstra. Nou, er zijn op 3 scoren waar mensen die de pols prepareren voor hun volgende sprong. Maar we wachten nog even op Germ Terpstra op de middelste batten. Want die is in die groep de nummer 8 op de lijst. De laatste die dus zijn tweede sprong maakt mee. En daarna beginnen we op alle scoren om de derde ronde. Die Germ Terpstra, 14 hier nog maar, begon dit hier bij een persoonlijk record van dik 14 meter. Kwam toen in Burgermal over de 1620 in. Verbeterde dat intussen al naar 1644. Dus is wel een jonkje die dwaande is dit seizoen enorme stappen te maken. Ja, zeker. Ja. En Germ is ongelooflijk fanatiek. Hij had ik altijd van alles bij hem, maar
soort onze survival in hek en andere sporten ontwan. Dus een hele hindernisbaan heeft ze thuis. Dus altijd nog bewegen en zien hoe je verder springen kan. En het is mooi dat er dit hier al zulke stappen maken gaat. En hopen dat er nog wat meer bij kan. Want als ik die stoklengte station en ik weet hoe snel die klimmen kan, dan is 1644 nog maar het begin, denk ik. Ja? Nou, ik weet het vallen bij, of tenminste Bart is hier naast me in Burgum. Ja. En die was echt onder de indruk van de stijl van Germ. En die zei van, goh, als je op deze leeftijd dit al zien laten kennen, nou, dan gloort er misschien wel een mooie toekomst. Ja. Kinderen dat zien laten nou. Hij geeft nog steeds wat vlog, maar ik kan wel zien dat het klimmen hem makkelijk aangeeft. Ja. Een beetje te vlug nog. Ja, de insprong daar markeert het nog wel wat om. Maar goed, dat is eigenlijk het lastigste onderdeel. Dus het is ook wel logisch dat het net elke sprong altijd goed gaat. En dan moet ik maar krijg even op de goede plek staan. Ja, want ik zei ze nog maar, als het liekt van het publiek misschien een heel makkelijk speeltje, een ongelooflijke start pakken en aan de andere kant, ja, droegspringen, dat kan wel heel, maar vierspringen, ja. Dat is misschien technisch, jongen, is het een heel complex, eigenlijk soort atletiek noemen. Ja, ik heb dat misschien wel een beetje vergelijken als het voor het eerst in een auto zit, in een autorijles of wat dan ook. Maar als het op 100.000 dingen tegelijkertijd letten en het schakelen, de verkeersborden maar scannen, doe maar in de spiegel scannen en alles. Nou ja, zoals het in wezen bij het vierde hebt merkt, er gebeurt op hetzelfde stuit zoveel dingen. En ja, dat moet je gewoon eerst elk onderdeel los oefenen. En dan probeer je uiteindelijk alles te automatiseren, dat je er net meer om hoeft te denken. Ja, goed, dan maar dat Jos Bethlehem hier ons in trein sprong begint en de stok te vier had. Ja, ze krijgt dan een rekkel wie het dus heel weinig. Dit scheelt meer. Dit scheelt meer, ja. Dat brengt dus bij de eerste scores bij Pietrix Westra. Die krijgt verbeteren. Hij zei has naar trekje 36 tweede plak voorlopig, maar zij had een PR van over de 15 meter. Ja, het kijkt heel goed uit. Nou Albert, ja. Beter uit. Ja, dit wordt een lieve afstand. Dit keer richting 14 meter. Ja, dit zo is kennen we haar weer een beetje. Ja, dit liep erop. Ja, zoet al 14 meter wees. Het zit er wat tussen. Balsje rijdt op trekje 62. Ja, dan is dit inderdaad wel onder de beide 14 meter. Dus als dat balsje goed leidt, dan zou dit in de buurt van die 14 meter bezig. Ja. Dat denk ik. Ze komen nou vollemaal weer terug qua klimslagen. Ze hier net een stap in het klimmen. Ze moesten echt even twijfelen van dok nou in je slag of maak ik de uitsprong. Dus wij zijn een reactie op de middelste batten. Daar hebben we de plaatselijke favoriet Erwin Lefferts uit Boetenpost. Die nota over 94 als eerste afstand deel zetten. Daarmee achtste is in die jongensgroep. Maar hij kent natuurlijk verder. En let er dat nou zien. Klimmen. Nou. Zit er in die buurt van de 12 meter denk ik. Wils Pietrix Westra inderdaad 13 meter zo'n 80 springt. Oh. Dus krijgt geen 14 meter. Dus hij krijgt even hoe het baltje leidt, of het misschien wat gescoot is of net. Maar wij toch inderdaad een 14 meter. Nou, in elk geval is het wel zo dat Pietrix Westra nou de nieuwe leerster is in de categorie Famkes. Hier in Boetenpost in die vijfde wedstrijd. Dus die docht goede zaken voor het klassement. Nou, Jarno die maakt hem klaar voor zijn sprong. Jarno Hoekstra, die krijgt een protte dreiging in die sprong. Hij rijdt een boetende sector, maar ziet heel mooi heeg in de stok. Wat wel zien via afstand is het is. En je ziet nog verder Jos die stok aardig. Ja, de Jarno Hoekstra die... Jarno gaat goed. Ik heb nou bij nee, weggeven, nou de andere kant toe. Naar links, ja. Helaas voor Jarno. En ik vind aan jongens maar bij de Famkes, die rekken te wetter. Nee, we komen natuurlijk in die tweede ronde. In die tweede ronde daar worden de prijzen verdeeld. Dus er moet wat wegen worden en wat er wegen wordt. Ja, dan kan ik mensen meer. Ja.
Bij de oerensklasse en een Bouke de Jong, die kreeg ook mooi Jelmer de Jong. Wat ken die? Die zien treddensprong. Nee, Jelmer die laatste paar stapjes, hele lietse stapjes, kwam net lekker in de pols. Met de snelheid wat uit de loop en dan heb je net een derde punt. Ga dan maar je loslitten. Dat betekent dat Jelmer de Jong staan blijft op die 14-12 uit de tweede ronde. En daarmee zit het voorlopig op het 4e plak. Maar een biertje erbij, maar dat vertellen we net. Bij de Famkes voorrongen hier staat dadelijk klaar Berber de Vries uit Mongem. Komt uit Varadio in Weensum. Staat in de tussenstand op een 6e plak met alweer 38. Als ze rug trok en een paar slagen doorgaan, dan is het daar al heen. Bij de jongens is het gewoon een Michiel Zielstra. Licht Famke nog. Ja, ze goed in de pols, dus moet het heel goed ook in van Berber. En ik in de boven. Dus ja, die verbetert haar. Ja, goede sprong. Goede sprong voor Berber. Pakt wel wat centimeters voor het klassement. Ja. In die Famkes-categorie zit er in de tweede klasse een paar klasbakjes die het echt zeker hun best moeten waarschuwen om te promoveren. En dan zullen we nog net Bouke. Bouke ken ik wel wat meters broeken. Bouke de Jong van Parkeer, nekjestok. Ik kan hem net verbeteren hier, maar staat nog altijd bovenop mij die Santje. Ja. Nee, helaas. De zesde met Bouke. Bij de insprong neigde er een beetje achterover. We trokken dat er eigenlijk onder de insprong terugsprong, zeg maar. En dan, ja, dan mis je, krijgt de snelheid om bij de insprong omhoog te lopen. Begin Zijlstra. Die het escape. En wie het sprong. Eerder in de tweede ronde en nu Briek. Dus die blijft echt staan op tredje 27. In zijn geval betekent dat een 6e plak in de jongensgroep. En daar is het gewoon Daan Vries. Voor die jongens is het nou de beurt om te betalen. Alma. Nou, in het publiek duidelijk te zien de lijnen die het hier uitzet binnen terug de organisatie, die oorlmeter vakken. Het publiek houdt hem er keurig gewoon zitten op bankjes uit waar van elkaar aan voldoende aanstaan. En dan maar hopen dat de topleppersjong net het publiek in het feestvieren hadden, want ja, dat gebeurt ook wel eens, hè? Ja, dat zeggen we al een week met Isbrand. Die puur euforie. Nou ja, Rob er is zijn coach. Jan Haspers en nou ja, goed, en natuurlijk een familie die zit eromheen. Hè. Dus ja, dan sta je net meer bij die coronaregels stil. En ja, dat maakt natuurlijk wel. Maar goed, het, ja. Dat gebeurt een dan. telefoontje aan van de voorzitter. Ja. Het probleem is even onstippen uit de wereldhal. Hij had ik zei van ja, dat heb ik natuurlijk nooit matten. Maar ja, goed, dat is al gebeurd. Maar Precies. ze hebben beloofd dat ze er beter om denken. Hanneke, wat doet Hanneke nou? Ja, daar komt Hanneke Westert. En die krijgt de 4 uit koers met een shit alweer in de stok. ja, Hanneke die... Ik dacht Hanneke die gaat eromheen, maar het is jammer dat ze zo scheef gaan worden. Dan heeft zichzelf wel door het balletje gooit, denk ik. En wat kan Douwe Atma? De jongen in vorm. Krijgt net. Ze krijgt hier een goede sprong, hoor, Douwe. Ja, hij blijft voorlopig staan op het tweede plak met die 1547. Ja. Hij had dit hier al 1584 geleerd. Is dus een van die jongens die het echt de toren houdt in die kopgroep. Maar wij gaan ook te vol. Nou, en Daan de Vries in de eerste sprong 1620. De beste sprong van de hier voorzien van. Nou, dan zullen we zien dat er dan nog iets bovenop kunnen. Want nee, ja, de eerste sprong wie in wezen het beste. Hij gaat nou iets te snel hoor. Ja, voor hem het goede ijs is het nou 3 keer droeg. We van nog 1620. Nou, dat is in elk geval in die neemt mij in het klassement. Ja. Die kent er goed broeken. Maar hij is veel minder tevreden met zijn mij. De snelheid waar hij naar de andere kant vliegt, want dat dan gewoon te vlug. Ja. En hij
we dan toch die sprong van Isbrand allemaal er even bijhalen van Dion in Ja. Winsum. Dan schiet een stok even stil, hè? Ja, dat, ik jij eens een interview nog eens even waarom dat er het gevoel hier dat ik gewoon recht toe ga. Maar nee, ik bel hem de volgende dag, want ik had deze niet mij kregen. En toen jij ik hem op radio, ik dacht voor opbellen. Hij zei, ja, maar ik heb helemaal het gevoel dat ik echt stil stier. Ik ga gewoon doen. En hij zei, toen zeg ik hem waarom, ik stier echt stil. Nou, ik denk, ja, hij stier echt stil. Hij kon in één keer terug, qua klimmen en alles. Hij zei al, ja, die uitsprong hier iets later in te zetten. En dat is, hij had er ook gelijk in, ja, dan kan je nog iets meer druk, kom je nog wat verder, maar je neemt de snelheid van het klimmen dan ik mij. Hè? Dus ja, het is altijd een lastig vooral om op dat punt zo'n beslissing te maken. Hilde van der Wij bij de Famkes. Wat voor een misslag. 3 keer. Nog redelijk, maar... Helaas, Hilde. Is ik net tevreden hoe je het. En op de middelste batten geven we naar IJsje-Jan Jongsma van de Jouwer. Ze krijgt een topsprong. Nee, nu komt er net z'n 4. Nou, hij zal in ieder geval toch maar een tevreden gevoel waarom zijn hier op de wedstrijd Boetenpost. Hij kan daar 36, dat is wel eens weer het vierde plak in de tussen staan, maar zijn beste seizoenprestatie op nota. Ja. En die neemt mij. Heel van mij een afstand van 11 meter, 84 centimeter. De man met de zinnenbril die het achter de Bataclan zit, dat is Velstra. Velstra. In de huidige top 3 met de Famkes. Ik zijn jonge man die het soms enorm uit de slof zitten kennen. Bij de jongens, je vindt maar tot de begin deze wedstrijd, Wietse Steensma. Je krijgt al een mooie roze meesprong zetten. Gaat er nou tot de 50-67. In daar nog wat mee. Maar dit ziet er beter uit, denk ik. Dit ziet er aan. Beter uit. En hij komt richting Balsje, maar het Balsje leidt op centimeter. Het zal... Dat er hem verbetert met de tweede positie. Ja, denk ik. Dit is verder dan 16-20. Ik denk dat het ongeveer de 16 heel zal wezen. Dus prima sprong vervolgens. Een dikke centimeter sprong. Even een vraagje, Hannes. Wist u wat het scoresrecord bij de senioren is? Die moet een post. 21 Santje. Om en erbij de 21, ja. 21 Santje, helemaal goed. Ja, nee. Helaas. Nee, inderdaad. Het is, Komt net hoe de puntje. volgens mij hebben we overal 21. Maar die heeft PS-sprongen, dus die zal zeker tevreden mee zijn. Maar waarom in het iets, namelijk naar het hier 2014. Ja. Toen liep hier een Bart Helmholt voor het eerste keer over de 21 meter hier in een post. 21 Santje. En dat schoolrecord stiert dus al 6 hier. Ja. Ze niet benijden als dat in staan blijft duurt. Ik ben benijd, ja. Er zijn een paar jongens in een vorm waarvan ik denk, dat Ja. kan zomaar ontspaaners meer. Klopt. Van de eerste klasse, Montevideo komen 112 klassen. Het is wel een 21 meter. Vooral ik op, dat klinkt wat lullig, maar dat ik op mijn score boek een past werd in verhouding. Het zonbed heel heug leidt. Dan spring je in de regel iets minder 4. Die heel goed in de stad zit. Dus En die verder naar de top kan. Wietse Steenstra direct een goede sprong maken. Als die 60 meter sprong. Het is Steensma nog altijd de nummer 1 bij die 1623. Nou, dat verbetert er je net. Maar wel weer een degelijke sprong hè, van deze jongeman. Ja. Uit de Jouwer. Lept bij de afdeling drills. Zal haar best wel nog om die weer rond te pakken. En dan staat er bij de Famkeskleer de klassementsleidster Inger Haanstra. Maar die is de leading die is krijgt in deze wedstrijd kwijtrekken aan Pietrix Westra. Ja. Tredje zo'n 80 is nou de klopje aanstaan. Sjen wat ze doet. En En dat zien ze onvallen willen. Loop in sprong shot er goed uit. Dit lijkt het heel goed te gaan. Dit gaat richting de 14 heel Dit ze. Ja, tjong. Ja. Ja. Dit lijkt het erop. Wat een coole kikker. Je Ja, mag er ja. maar even dwaan in je allerlaatste sprong. Super. Nou, dit zal een dikke fjitje wezen. Is je nog helemaal niet fase. Die Fasa redt het net op. Nee. Maar wij binnen heel benijd. Want dit is een hele dikke 14 meter sprong van Inger Haanstra. Let me net 40. Haar persoonlijk record is nu schrekt. Klein weekend. Van een weekend naar 14:45 tilt. Nou, dit is er net Oh. 4 hoor, denk ik. Ik denk dat ze hier wel... En de hand maar wel. Ja, sure is fit.
14,62. Oh, wat is die in vorm? Inger Haastra, 14,62. Haar tweede persoonlijk record in 1 week. En dan is het dus ook heel terecht dat je die mooie Friese trui om de schouders gaat maaien. Ja, want ze versterkt het alleen maar. Het klassement groeit. Dus ze rent alleen maar uit op een concurrentie. Dus, Nou, om te onthouden. Inger Haastra van het Heidenskip bij de Famkes. Zullen we nog naar Jits Postma? Die zakken echt voor naar de Ja. handen. Ja, dat is eigenlijk constant hetzelfde plekje. Ja. Daar komt, hè? Ja, het is... Waar slagjes klimmen en dan precies. leidt er al iets aan. Dat- Ja. Nee, dat, meer hebben we er net van meidje. Het is om en bij de 12, 13 meter. Ja, verder kent dan ook net. Nee. Nee, je mat inderdaad in de winter genoeg krachttraining in de wan. Ze in ieder geval maar de insprong voorop kunnen lopen. Dus deze man krijgt even hingje. En nou ja, de kracht net houden om zichzelf, zijn eigen lichaamsgewicht snel op te lopen. En dan rent die insprong, krijgt de led. En dan ren je wat achter de feit noord. Dat betekent dat we intussen in 12 van de 3 categorieën die in actie was binnen een tussenstand Jan kennen. Alleen nog op de middelste batten wachten we dadelijk nog een op de sprong van Germ Terpstra. Die daar intussen mij die 14,68 op de derde plekje staat. Bij de Famkes is de overwinning gang naar Inger Haanstra. Tenminste zeg je het als eerste naar de finale. Bij die keurige 14,62. Tweede plak is voor Pieterik Westra, 13,80. En tredde is daarvan Hanneke Westert met 13,0. Die verbeterde haar dus toch nog in haar tredde sprong. En passeerde er mij nog correct Manon Koehoorn die haar persoonlijke record op 13,01 bracht. En daarmee vierde wordt en dus correct boeten de finale blijft. In de oorlogsklasse is als eerste eindige Bouke de Jong, centimeter Santje. Tweede plak gaat er vervolgens Velstra, die kwam toch nog tot 16,78, keurig. En Daan de Vries toch op het podium met 16,20. Ja. Zo de laatste sprong van deze cyclus, of van deze groepen. Germ die sluit hem af. Hopen dat er nou bij de insprong wel goed kan pakken, want ze krijgt dan wat een beetje scheef. Nou ja, de eerste oorsprong staat op naam van Wietse Steensma, die 1623. En ja, Germ Terpstra had nou een persoonlijk record van 1644. Ja. Theoretisch had er ook Ja, in de zeker. vingers. Ja. Ja, komt het direct uit. We zullen zien. Hij hoort de spanning erin. Hij is in elk geval wist van dat hij de enige is die het springt. De oren Ja. blijven Hoe stil. net over oorspringers te letten. Zit een beetje scheef in de pols. En ja, heel helaas nee. Net Germ zijn wedstrijd jongens. Net opredden. Moet genoegen nemen. Goed, maar tweede prijsje 14,68. Want tweede plak daar gaat naar Douwe Abma met 15,47. En de eerste prijs die is voor Wietse Steensma met 16,23 meter. En dat betekent dat we 3 nieuwe categorieën op een schaatsen zullen. We zullen de topklasse vrouwen, op de middelste batten dadelijk de topklasse junioren. En op de eerste batten de topklassers senioren, met als eerste Freek Kramer. Nou, dat is nieuwsgierig. Freek Kramer staat op dit stuit in de tussenstand in het klassement op een vierde plak. Veilig plak, Ja. dus nou ja, dan weet je dat je het volgende blok zeer waarschijnlijk echt topklasser binnen. Goed, hij had als tredde aanstaan 18,76 staan en daar kan best nog wel wat bij, dus hij kan echt wat meters pakken. Hetzelfde geldt natuurlijk in alle andere categorieën, maar laten we er maar even vooruit gaan. We zien wat Freek doet. En Bowina de Jong bij de dames. Welke schaats opent de blok van de tweede ronde? Freek Kramer. Degelijk insprong, maar beide springen helaas weer. Nee, dan zeggen we de trainer laatste pas van Freek wie een vergrutte pas.
houdt een beetje in en dan kom je krijg net lekker in de pols. En dan, normaal is vaak de eerste sprong toch wel een beetje een safe sprong. Je wil even een goede sprongdeel zetten. Je wil even vielen van oké, hoe vier kenner je het. Dus ja, hij had hem waarschijnlijk wel op safe zetten, maar dan nog helpt er hem net. Dus ja, het is even uitvinden waar het nou precies om leidt. Misschien is het de zinnen die ervoor zorgen dat er inderdaad die stap wat grutter maakt. Dat er even schrikt van hoe vier zit de pols. In ieder geval geven we de Lietron naar Isbrand Galema. Nou, ik denk dat we eerst de middelste bad even naar Minne Smit gaan. Sorry. Die gaat de pols zetten. Ja. Die categorie is hier wat karig. De maaien 8 junioren springen, maar er zijn een paar aanmeldingen. Er zullen wel wat vakantie werden, misschien was een blessure. Dus er leppen jong maar 5 junioren. Ja. En we beginnen dadelijk met Minne Smit. Had een persoonlijk record staan van 18,31 meter. En ken hem dus ik geregeld meten bij de top van de juniorengroep. Persoonlijk een van mijn grootste favorieten. Of van, ja, waar ik het liefst naar zocht qua springstijl. De insprong is net fantastisch, maar het klimmen is vaak wel heel goed. Slipt een beetje voort met de voet. Ja. Ondanks dat komt hij toch Zo is dat dan net mooi aan het helemaal. zonbed. En het is zo bezutten dat hij oer die 16-20 in hebt. Ja, maar goed, het is van hem natuurlijk een warme junioren, ja. Bij de famkes zit Kleer Boukje de Boer. En op de vierste bad, hè. Ik hoop dat we daar nog even alle teams krijgen. Ja, eerst Boukje de Boer. Dan maak je die heel een beetje bij de insprong. Nou, begint al mijn droegsprong. Ja. En dat brengt u toch bij de sensatie van Bergionne, namelijk de man die voor het eerst in de Frieske trui liepen mij Isbrand Galema, die trui die er zelf ontworpen had. Hè? Ja, zeker, ja. Want hij is ook al een beetje artistiek. En dan mij er hem zelf om had. Wat kan Isbrand Galema in zijn eerste sprong in Boetenpost? Hij had voor dadelijk zal naar de vierste aanstaan. Sammy zei het roep over die lijn van je jongetje. Ja. Ja, dit ziet er heel goed uit. Beetje snel. Gauw bij het publiek bij afstand houden. Ja, Zo denk je. wegwezen. Maar pakken ze niet meer. Ja. Maar wat is die jongen in vorm? Ja, dit... Ik ga maar nooit zo sterk zien. En zo relaxed. Nou, het is inderdaad wat er zelf ik zei. Het is een optelsom van jaren training. Hè. Hij strijdt hier waarom, of zij er begon met Jan. Hospes. Jan Hospes inderdaad, vanuit het Looptrainer. Precies, looptrainer, maar ook Techniek. psychisch had er hem een soort geholpen. Om te zien of er... Van halbewoner naar atleet. Ja, zei het zelf. Techniek verandering. En dat begint toch ook in, hè? Ja, dat liep het goed. Wilst, ik sure dat de dames het touw om mijn schoon zit. Misschien kan er even niet in de sjen. Eerst heel even op de middelste batter, want Peter Faber is een van de junioren die aan dit hier behoorlijk snelheid. Vooral een dik persoonlijk record in het heidenskip, maar je hebt nog te vlug hoor. Battelen. Touw zit om mijn schoon. 18 meter 97 kunnen we noteren voor Isbrand Galema in zijn eerste sprong. Nou, even voor de goede orde. Hij had 21 meter 53 leert in Wezen. Hij hield 20-23 in het heidenskip. Hij had nog een keer 20-01 genoteerd. Dus deze 18 meter 97 Ja, is voor hem een van zijn minste afstanden. Die scroot er niks voorbij. precies. Dus het is een warm Tot het niks. luchtlampje. Nee, nou ja, Samadji misschien ook besjen. Maar het is een warming-up sprongje, maar wel in je weg. Ja. Je zit wel vol meer in. Ja, precies. Hij ging nou zo snel. Anneke Broersma. Anneke zit goed in de pols, kan ook klimmen. En dit koersdenker op. jammer. Hier een heel eind uitkoers. Ja. Ja. En dan is de afstand ervoor dus. Ja, helaas, want ze gaan op zich wel langzaam moeten dit punt. Dus we nou naar de senioren joggen. En dan zullen we Sietse Bokmaal klaar staan. Ja, laten we even hier de Sietse Bokma weer de man die de eerste bij de Ja, wedstrijd won. nee, klopt. Dat is. Die gewoon met 20 meter sprong. Ja, zeker. Degelijke sprong. En toch zit hij in het tussenklassement, maar op 4e plek. Ja, Die hing het een beetje bij de insprong, een beetje scheef. Loopt hem wel uit dit punt, maar de sprong is af voor hem. Buiten de sector, want hij landt voor de middelste schans. Ja, dit doet niks voor Sietse.
Maar de ging zit er wel in, want ziet ze zilder op gebrand wezen om weer een sprongje te maken. Ken ik, want zijn trede afstand is maar 18:30. Dus dat hij weer 20 meter springt, had hij 2 meter de windklassement en dan steeds gewoon treden. Ja, dan maar dan mag je de rest er niks bij springen natuurlijk. En op de seniorensklas zullen we naar de Fries recordhouder Nat Bronsma. Op de middelste batten bouwen Westert van Snits bij de junioren. De ouderdom van Sietse Bokma. Daar is op nota het eerste plekje in handen van Minne Smit, 1631. Dat is inderdaad de vierste sprong op de middelste batten. Westert, echt nog wat een vlug. Ja. Komt net om het lijntje ta. En die lijkt op die score dacht ik op 50 meter. Ja. Dus veel net tevreden met. Ja, Terza. Ja, Terza Bosma. De famkes bij de vrouwen mag ik zeggen. Die zit intussen bij de vrouwen. Ja. Weer natuurlijk een zeer talentvolle jonge dame bij die famkescategorie. Had even een blessure gehad dit seizoen, maar is gelukkig weer genoeg hersteld om met te leren. En had haar eerste afstandjes er echt al weer bij gedaan. Dit is een postje te 4 voor Terza. Helaas, en de jongen nou naar de Ja, wie mag nou gaan naar het bronsman. Ja, maar even een biblo. En na het zekerheid voor de wedstrijd al, ja, ik spring weer met zinnenbril. Dus ik denk dat de enige topklasse is die met zinnenbril springt. Naart wordt dat geregeld. Had er nooit geen les van zitten. Dus, Ja, wat kent Naat Brandsma? Want Naat Brandsma ja, die zit in het tussenklassement op dit stuips op een derde plak. ja. Had nog een 18 meter tredje, 18 meter 34 mag ik zeggen, autoschreeuw. Ken je dus metermeidje. En hij is de regerend Fries kampioen bij dat mooie Friese record van 21:68. Dus hij kan wel heel vier. En dit ziet er al heel goed uit. Hij hing het een beetje maar. Oei, jammer. Wat scheelt het? Wat zit er gauw bovenin? Ja. Daar leidt het net om. Alleen Nee, hij krijgt hem heel vaak net op de punt of hij gaat heel vier uit de richting. En zij is het nou bij die insprong, de ene voet zwaaide iets meer terug dan oren. Maar ondanks dat bleunde stak dan al redelijk rucht. Tenminste vanuit je jongen dan. En dan is er samen bij de top, maar hij mat wel oer. Je weet het Naat, hij kan de hele wedstrijd onzichtbaar worden en in één keer uit het niks 20 meter springen. Of 21 meter zelfs. Ja. Nou, Dat vaak is is hem het dit wel. seizoen nog net gebeurd. Vaak is het wel dat Naart één keer goed springt, dan volgen er meerdere. Ja, hier zullen we een andere Friese trui, en dat is de leaderstrui bij de junioren. Die is van Rutger Haanstra, die dit seizoen zijn persoonlijk record verbeteren naar 9,28 meter. Dat wie 8,27 meter. En dat lept er vliegen hier bij de jonkjes. Lekker snijden. Eerste is junior voor een meter erbij in Burgen. En dan gaat het snel. En die trui zit dus net van niks om zijn schouders. Ken hij weer voor het snelheid? Ik denk het nee. Je nog wat de huts. Loop zit er goed uit, maar de omgang met die sprong net helemaal. En dan is de sprong al wel opverand. En dan zien we ondertussen naar Femke Rispens bij de vrouwen uit Griepskerk. Ja, ik die namen staat scan drukt in het programmaboekje. En dat wil zeggen dat zij de regerend Fries kampioen is. Sterke lopende sprong. Maar nou dus, wie de vrouw springt en Dit in de buurt van het baltje. Ja. Dus dat is een dikke 14 en een hele meter. Ja, keurige sprong. Vooral de eerste sprong in zo'n wedstrijd, dan als je maar beginnen, dan dat biedt perspectief. Het seizoen begonnen was stroef van Femke Rispens met hele vierde afstanden, maar ja, dit ben we van haar wend. Dit is gevleend hier bij de regelmaat van de klok. En zij had als Femke dan ik al een record achter haar naam staan van 16 jongetje. Nou, dan ben je een topper, ja. En dan zien we ondertussen dat Tevens had maar net op een schoon stip, maar dat Fijke nou springt. Maar we zien of Tevens zich aanmeldt had of net. Fijke die... Fijke had een misleren sprong. Ja, helaas.
Nee, we hebben inderdaad al wat loeden opvangen dat de kans groot is dat tijdens op, maar deze wedstrijd Rinnelid had toch nog een beetje last van een leesblessure. Zal net te volle forceren, maar ja, staat wel op een plekje in de tussenstand, Sande. Ja. Wat gevaarlijk worden kan natuurlijk, want een Aage Hulder komt morgen in actie en Arne Galema komt morgen in actie. Er zijn nog een paar, Rutger Piersma, oh nee, die is er echt net. Maar Theo die maar even afwachten als hij in het volgende blok of topklasser is, Ja. of toch een keer naar de oorlogsklasse zijn wedstrijdjes leppen mag. Riemer Dirk Krol. Wat kan die snelheden nou? Get te vlug hoor en het koers dus. Die zal zijn energie bewaren voor de volgende 12 sprongen. Nou, dan zullen we nog Sigrid Bokma. Ja, ik sta een topper bij de vrouwen. Had ik 16:26 achter haar namen staan. En dat we even zorgen wat naar het skansrecord bij de vrouwen hier in Boetenpost. Ja, Zo, dit ziet er goed uit voor Sigrid. Iets te snel. Komt er net uit. Nee, dat skansrecord hier van de vrouwen, dat staat al 5 uur op namen van Marit van der Wal, de dame die dadelijk in actie komt in de Friese Leiderstrui. Zij is dit seizoen superieur, won alle 4 wedstrijden op nota. Zij liepte in 2015 jaren in Boetenpost 16,18 meter. En dat is nog altijd het skansrecord. Zo is het verwacht je dat ze je wel verder kunnen springen, die dames. Hè? Nou, dat verwacht ik eigenlijk wel van haar. Komt gelijk een oren top op, dus... Ze krijgen even alle tijd, want de oren bij de skansen die binnen, omdat er maar 4 man liepen, al clear. Ja. En dus even alle omdenken van Marit van der Wal, die de vrouw in die Friese Leiderstrui. Verleden hier begon zij hier in Boetenpost in de 2e klasse. Ja. Toen hier zij een heel jaar missen maken vanwege een zware kruisboonblessure, operatie gewoon, lange revalidatie gewoon. Ja, toen begon ze hier in Boetenpost in de 2e klas, voortdurend de eerste afstand. Ja. En toen had ze eigenlijk de trui net weer aan, één keer erop gepromoveerd. Ja, en het liep het wel. En het seizoen echt bekroond, hè, want die mensen was echt Friese kampioenen. Dat is niet meer na, had zij haar eigen skansrecord hier Ja, Sofie nog wel een mooi doel in ieder geval. Want ja, die 16, wat weet 16, 18? Ja, nou dat moet er wel onkennen, ja. Dat springt ze geregeld. Ja. Ja, laten we net vergeten. Zij is ook de wereldrecordhoudster. De enige vrouw die het oer de 8 meter kwam. 8 meter nieuwtje in Burgum hier. Ja. Onvoorstelbare afstand. Maar zij kent dat. Zie ik al een hele dikke centimeter sprong in het heinskip, centimeter 89. Dat wie al een Nederlands record. En dat verpulveren ze nog eens een keer daarna in Burgum. Ja. Had ik als een van de jongste vrouwen de Pool Safir uit de hoorn. Hele goede sterke loop. Tot ik een soort van looptraining. Nou, dat is dat is de basis en ze is gewoon sterk. Ze kan zichzelf makkelijk oploeken. Dat is wel, wil je snel omhoog kunnen klimmen, dan is dat wel een vrijste. Ja, de kampioenstand bij de vrouwen op dit stuit is 14:55. Niels Krek liept terug Femke Rispens. Daar leidt een van die balsjes dus op. Dat is minder 4. Dus de eerste afstand bij de Famkes, die kan genoeg van Inger Haanstra, maar die hier 14:62. Dus is het Nou, ik ging ervan uit dat dat balsje nou dadelijk verlijmen wordt. Ja, dit lijkt het heel goed. Dit wordt al een nice score. Oei. Toch een beetje scheef. Je bal richting 15 meter. Ja. Jouw niks. Het is een prima beginsprong. Ja, zij maakt het echt van die klappen omheen. Alleen nog de pols maar een beetje meewerken. Nou, dat deed hij nou net helemaal. Ze moest ook op een gegeven moment snel. Ze hier wel alle tijd of alle aandacht, maar elke springer had natuurlijk wel een bepaalde tijdslimiet. Aan de andere kant zit, bij het publiek zit een stapjacht.
Eerst ga je green, op het moment dat het oranje is, dan ga je nog 30 seconden en als het oranje begint te knipperen, dan ga je nog 10. En toen ze begon met rennen, toen begon er al te knipperen. En als je dan voor dat oranje knippert, of voordat er op reed springt, net van de schoonzaal binnen, dan spring je boeten de tiert. En we disqualificeerd. Precies. En soms is er een reden voor dat je bijvoorbeeld even op een korwartje om veiligheidsredenen en wat dan ook maar aan. Dan shut de technische commissie dat ook en dan krijg je wat meer tiert. Maar als je gewoon te volle tiert neemt, dan is dat, dan wordt er al akkoord. Hoe vier het ook is. 1493 kunnen we noteren van Marit van der Wal. En die dus de eerste sprong op die water en nou Freek Kramer. Zelfde loopie-sprong als krijg, maar nu helpt er om lieken te dwalen. Het ziet er goed uit. Het heel goed, maar heel scheef. Maar Sjurre, ja. En doet dit shirt richting jongetje meter. Richting jongetje meter. Als dat balsje goed laat, het zit er wat Ik om. denk het dat ik het zelf show. Ik zet er redelijk rug voor, inderdaad. Dan om erbij. Maar als het hoe skeveld dit is, dan zonde. Klimt ik licht, hè? Het zit altijd zo Klimt licht. bovenin. Klopt. Ja. Technisch een verzwarger. Alles over Freek Kramer in het jongetje mee te tollen. Jongetje meter tollen. De nieuwe leider in de wedstrijd heet Freek Kramer. Show we hier. Minne Smits. Minne, helaas. Maar helaas bekeken van wie pakken. Mooi bommetje, maar daar krijg ik geen punten voor. Nee. Minne Smits zal het dwaarmatten in zijn laatste sprong, maar is nog altijd wel de leader bij de junioren, bij die 16-31 van zijn eerste sprong. Dat brengt dus bij de vrouwen, daar bovenaan de list, bij Dawina de Jong van Paraguay. Bij de junioren vierde maar Peter Vader. Bij de senioren kreeg iets van Dawina noteerde in haar eerste sprong een biertsprong. En met de dames vinden jullie Dawina. Ja, dit liep toch echt wel scheef. Maak iets helaas Net tevreden. Nee, slaat in zo'n. Had mijn orde noemen kregen trouwens, noemen draaien. Dat is ook nog voor de eerste. Had dat een mooi platje. Ja. Ja, en ik ben heel nieuwsgierig wat er op de eerste paten gebeurt, want daar staat de Friese leiderstruiwerf van Isbrand Galema. De man die bij Zionne in Weesum zijn ultieme sprong belibben. Stilstaan blijven, tophellen en mij een uitsprong eruit gangen. Die uitsprong, alle Hannes Carrion zei ik altijd, die zeggen we net zo vaak mee, maar Nee. hij is er weer, hè? Ja, Isbrand, ik ken het zeker. Dus nee, dat is wel de mooiste manier om zijn sprong uit te sluiten. Dat jou een heel soort voldoening om zeg maar, op die manier uit de stak te vliegen. Die net voor die kennen, hè? Of die doggen. Nee, nou ja, precies. Dus hij is dat, die het kennen en die het Die doen. dwarren. Het is ook wel wat. Het is een combinatie van alles, maar je moet het in eerste instantie kennen. Dus even zien dat Isbrand in deze sprong kennen, Sjanlitten. Die Die sprong sprong is goed, dit liep er heel goed op. Dit liep er Hier goed. komt de naaie Dit Leeuwen is, dan huppakee. is richting de 20 meter. Dit is heel makkelijk. Hij bouwt het weer keurig op. Ja. 18 in de eerste sprong. Nou, dit komt richting de 20 meter. En Ja. dan had er nog een trainersprong. En hopelijk nog een mooie finale. Ja. En als er nog zijn, dus ik zeg echt even mij, hij hier die stak onder bij de al 80. Nou, als dit juist mijn zandloop insprong, dan kan er nog wel 20-30 centimeter verder. Peter Faber, bij de junioren. Die zullen hem echt verbeteren willen. Op de dochterhek. Maar nog net over die 16-31 van Minne Smits. 19 meter 94 voor Isbrand Galema. Alweer een meter verder als in de eerste sprong. Nou, Ja. wat we zaten rekenen. En we rekenen in de finale erbij. Ja. Dus dan kan hij blijven komen. Hij is in vorm, hè? Hij is in vorm, ja. Hij had al een hier elke week getraind, de hele winter trouw, elke week op schoon geweest. En dat juist nou, Houkje de Boer. dat had vertuten, ja. Die komt net Nee. lekker in de start. Als Toch wel hoor. Nee, maar Isbrand Galema die hier eigenlijk vleet die voor het eerst 29 meter erin passeert. Hè, Ja. daar had er ik hier in ons zitten, kan er nooit uit. En nu Precies. klopt het niet. Ja, Maar ik had het idee dat het nu al verder is dan vleet die. ja, sowieso. Hij had een heel soort training om dat te zien. Je bent maar krijgen. Dit is de vierde wedstrijd nog maar. Ja, nee, klopt. Ah, als dat hele hier trot traint en elke dag best of elke week best op schoon.
Dan maakt het in wezen net uit als het seizoen al in mei begint of in juli. Of tenminste, ja, voor het ritme misschien wel, maar ik bedoel, het is net dat je gewoon verder met die vleien. Precies, in wezen al. En dat is knap. Ja. Sietse Bokma, die maakt het hem op, die schrikt wel even dreigend. Ja. Maar rekker boeten de sector. Zit ze gewoon scheef inderdaad. En als er hem nou recht horen kan, dan kan hij echt op het aanstaan. Zo dit niet het beter. Iets te snel. Iets te snel, maar komt nog voor de jongetje mee te liggen. ik denk dat er hem wel plaatst voor de finale. En zal je net een hele finale gaan zetten? Nee, Sietse is een beetje onziek. Begon het seizoen natuurlijk formidabel. 2 keer over de 20 meter. De eerste 2 wedstrijden in een pakket. Niks aan het handje, maar hij begint nou toch een beetje wat te rint wat met een hongerrem erop zit. Bouwen Wester. Bouwen Wester die mooi in de start komt. Maar het moet alleen maar wat hut. Dus het springt de Chineline van 15 meter hoor. Bouwen Wester zit voorlopig 4e van de 5. Ik denk intussen 5e, want Peter Faber is hem passeerd. Nou, aan Anneke dan. Anneke dan krijgt. Ja, Anneke krijgt niet. Nee, Anneke krijgt helemaal scheef. Maar dat liep op zich net zo raar toen. Een keer de jochter, Ja. maar net Maar en nee. verder. Nee. Een meter om, maar het vorige 2 wedstrijden nog 14 meter sprongen. Dus die Maar net haar wedstrijd. ik zeker. Maar ik zei, hij had nou een sprong te worden. Ja. En dan En komt dan dan. krijgen we nou toch een hele mooie deelnemersveld op de sconsen. Op de eerste batte naar Bronsma. En op de middelste batte de leider bij de junioren Rutger Haanstra. Naar Bronsma zal als eerste in actie komen. De man bij de eerste afstand in Friesland achter zijn namen 21 meter 68 linie leert. Op het moment dat het moest, namelijk de 4e sprong op het FK in Wezen. Ja. Onvoorstelbaar wat weer dat een machtige, mooie, spannende finale. Daar kan je alleen maar verdromen. Een Friese record op een Friese Op het FK. kampioenschap. Ongelooflijk. Ja. En hij passeerde daarmee Theo Hopma, die sprong Ja. echt heel vier. Sprong heel sterk. 29. En dan win je in elk oor Ja. win je Fries kampioen bent. Ja. Dus dat weer een finale die net gauw overtroffen Nee. wordt qua spanning in elk geval. En iedereen ziet er stuit erin. Ook in het publiek. Ja, dat is echt een bizarre wedstrijd. Maar ze zien wat er nou doet. Naar Bronsma hier in Boetenpost. Ze krijgt wierd, toen stiet er iets te vier. Zien dat er nou een goede loop in sprong pakt. Ja, dit zit er beter op. Nee, wederom. Het derde punt, Helaas. voor de 12 keer op rij. Dus Voor het klassement hoeft er niet te vrezen. Hij staat nog altijd op het derde plak. Dus hij zal ongetwijfeld in het naaienblok ook weer een stapklasse van start weer. Maar hij jouwt wel wat ruimte voor oren om hem in te heljen. Na het brons met de nood het wakker wie het. Hij moet hem nog plaatsen voor de finale en hij moet nog een afstand zetten voor het klassement. Brengt u bij Rutger Haanstra. Nota 1539 hier in Boetenpost. Tweede plakje achter Minne Smit. Bij die 1631. Nou, dat zijn eigenlijk junior onwaardige afstanden. Ze kennen volle verder. En misschien doet er dat nog voetbal. Dit ziet er aardig beter uit. Ja, dit ziet er volle beter uit. Jurus. Daarom had hij dus die trui om zijn schouders. Omdat hij toch het vaakst constant vier komt in deze groep. Ja. Ogenschijnlijk makkelijk. Hij had een mooie techniek. Controleert, beheerst. En ondanks dat hij nog eigenlijk eerste vlug hoorgang heeft, hij roem naar de eerste afstand. Dit zal toch wel een dikke zandje zijn. Baltje wordt verlijn. Tirza Bosma. Je ziet het die kwijt om de klim. Maar het er nog wat wrok nog. Ze zeggen in ieder geval een beetje stroef. En die is er nog net. Dus dat is mooi. Zult er net heel vlaar uit. Nee, niet dat ze natuurlijk volle verder kennen. Maar goed, ik zei had nog een tweede sprong. Freek Kramer, die is de wie de leider. Die schrijft eventjes in de tapklasse, maar dat is natuurlijk iets waar een Galema Roemel heen gang. Ja, die zullen nog een fijke stelling werven.
En dat brengt dus bij de de laatste deelnemer in de topklasse. Want Theo Sopma had hem aangemeld voor deze wedstrijd hier in Boetenpost. En als je je nou eens voor je sterren legt, in ieder geval beter in de stand op te springen. En Fijke hier niet correct. 12-52. Nou, daar komt wat bij, maar hij is heel net tevreden. Nee. Beels op zich, de uitvoering wat goed bij en het liep was, had hij stok nog een stuk verder in het water moesten. Want ik kon geen mankementen in de loop insprong zien, dus... Centimeter 30 kunnen we noteren voor Rutger Haanstra. Dat betekent dat hij de nijleider bij de junioren is. En dit is Riemer Durk Krol. Die denk het scheef. De andere kant uit scheef. Ja. 14,60 in de eerste ronde. Nee. De afstand van Rutger Haanstra is centimeter en 27 centimeter. En daar ligt er dan inderdaad de lijn in de wedstrijd voor. Ja, dan ben we bij de categorie vrouwen. Je hebt Femke Rispers, die zet en eens krijgt de eerste afstand van haar seizoen wel, die 14,45. Hadden we een beste sprong. Er zit er nog meer in van Femke. Shit, het liep het ook al En wel. hier zien we Dat is weer goed in de start zit, koers. maar nou helaas een heel lange gute richting hier. Maar ze staat voorlopig stevig op het tweede plak achter Marit van der Wal. En dus gaat het de goede kant weer uit met Femke Rispers. Zij debuteert bij de vrouwen, vrienden hier nog bij de Femkes. Het is net makkelijk om gelijk natuurlijk Jim Marit te springen. Ik bedoel, Nou, dan neem je hem niet. ja, precies. Sterker nog, op deze hele wereld ben er geen beter op dit staan. Dus ja, daar is ik helemaal geen schande om daar voorlopig even achter te blijven. Maar Femke Rispers en ik, die het nou op een batenkleed staat. Sigrid Bokma, er zijn natuurlijk toch vrouwen die haar maar het zo moeilijk mogelijk meidje het bollen. En ik zie het. Dat is ook de top 3 van Jordan Nota. Marit van Wal eerste 14,93. Femke Rispers tweede 14,54. En Sigrid Bokma op Nota derde mei 13,57. De junioren kunnen ook leren, maar je wacht je op de dames en hetzelfde geldt voor de senior topklasse. Want Maaike van die Tevens Hopma, die jongen er nog bezig is, binnen nog maar 4 voer. Dames binnen Pimmerson en dan weer er een vriendschappelijk op elkaar laten. Nou, zo hebben we wat sigaritten gemaakt. Ze krijgt sprong ze 13 meter zo'n 50. Net helemaal blieft mij die sprong. Ze ken ik volle verder natuurlijk, dus ja, dat is ook wel logisch. Daar komt ze maar gewoon in. Loop je er goed uit. Die doe je er al zwaaien. Dan had ze inderdaad een keer om te klimmen en dan liep het dit al een stuk beter te gaan. Een stukje verder als gelijk, dat zeker. Ze verbetert haar wel. Ja, Maar het is nog geen, Vreemd. nee, het is nog geen topsprong, maar het is een verbetering. Ze had nou nog een sprong om er nog een schepje bovenop te doen. Dus ze bouwt hem op. Dus het is heel snel wat ze hier in het trendensprong van maken. En dan moet even de polsen wisseld worden, of in ieder geval moet er een opzetstuk op het top zetten worden. De maximale lengte van zo'n opzetstuk is 1,74 meter. Althans op de maximale lengte van de pols. Nou. Maar het had soms wel wat langere tappen nog op, maar het begint al met een slagje litser. Alsnog een hele lange pols. Je mij kan ze inderdaad makkelijk dat scoresrecord verbeteren. Ja, ze is eigenlijk een klasse apart in die categorie. Want er is eigenlijk net iemand die zo'n lange stok onkent. Nee. Zij springt eigenlijk uit, als je cruise zijn misschien, maar zij springt hard als een kerel. Hè?
Nou, ja, dat sarcast het Qua inderdaad. kracht, qua lange stok en qua afstand. Het is kijk even hoe het besjost. Ik bedoel, als je dames turnen sjost. Ja, ik bedoel, daar zoek het jij er maar vergelijken of dames atletiek en dan, dan doet ze het goed. Het scheelt een soort dat ze had een soort krachttraining die is gewoon sterk. En ja, dat is toch wel de basis. Soms dan hing het, dan is dat een van de mankementen bij de vrouw dat ze zich net snel genoeg oploeken bijvoorbeeld. Ja, dat zoals bij Marit, die had die kracht en die kent dat. En dan kan zulke sprong als zandje in 18 meter samen maken worden. Zoals dat nou was, ze had een dubbel opzetstuk. En ze had die pols, pak een beetje 70 centimeter uit de hoorn. Nou ja, alleen dat is al een verschil met alle oren damespringers. En onder oren daarop kan die pols zich verder in het water stingen. Nou, zullen we even zien wat ze doet. Concentratie bij Marit van der Wal. De leadster bij de vrouwje. 14:93 noteren ze in haar eerste sprong. Komt de onval op haar eigen skansrecord hier en nou dan misschien. Dat skansrecord dat hier al 4 weken schiet op 16 meter 18. Komt dat in gevaar? De loop is goed. Die sprong zit er goed uit. En dan nou het klimmen. Ja, dat liep het al een stuk beter te gaan. Nog dus ze verbetert haar wel wat, dus dit zal de eerste 15 meter wijzen bij de vrouwen. Als nog snel. Het eind zie je dan toch wat te vlug. Ja, ze moet hem nog even wat meer tijd houden. Dan, ik hoor het lijntje in de gaten, maar je lijkt op 16 en dan denk je, als ze er correct doorheen is, dan zit ze er al op. En het is inderdaad een hele seconde meer. Als ze die hele seconde meer haalt, dan is ze er al binnen. 15 meter 21 is de nije lieren afstand bij de vrouwen. Nou, zij verbetert haar toch keurig. 14:93, 15:21. Er zit een mooie opbouw in. Ik denk dat we het vuurwerk van Marit nog krijgen dadelijk. Ik hoop het, ja. Ze had in elk geval nog een wedstrijdsprong en ik denk echt 12 finale sprongen. Dus ja. Ze moet niks verbazen dat skansrecord er toch ongeduwd. Gewoon naar Freek Kramer zit op dit moment zwadden met Njontje mee tolven. Njontje tolven is keurig. En op zich zou de Njontje 94 in de IJsbrand 4 afstand ontnoot daar. Zo op zich wel een mooi richtpunt voor hem wijzen. Ja, want ik denk dat in het tussenklassement Freek Kramer met deze sprong nou naar Bransma in helle had. Ja, dat zou dus hij klimt naar het derde plak in het tussenstand. Ja. En misschien zit er nog wel meer in. Die komt, ja. Zit allemaal hapering in de oren in, omdat het breed zit. Nee. Maar de stad ziet helaas dus Freek Kramer blijft staan op Njontje Tolven, een tweede plak in tussenstand. Maar in elk geval weet hij ook dat hij voorlopig hemzelf verbeteren had. Hij zit keurig stevig in die topklasse, ook in het volgende blok. Ja, we moeten nog zien, Nart had zelf ook nog een sprong Joet. Ja. Dus die kan er zelf ook nog wat bij springen. We krijgen nu de eigenaardige situatie dat de tweede klasse dus een keer na de eerste klasse springen maar je. Ja, dat die is springen mooi met je. Dus Arne en Agen en Bart die had lijst niet. Ja. En dan nog binnen. Schön binnen zien klimmen. Dit lijkt het heel goed. Ja, binnen zit. Ja. Dat is nog een beetje stevig bij, maar hij verbetert zich aanmerkelijk. Ja. Maar is het genoeg voor die Santjes aan 30 voor het Vlaanderen? Ik denk het krijgt. Nee. En dan iets te scheef. Toch een mooie lepper, hè? Ja. Ja, het hacken bij de insprong vaak en wat maar een manier van klimmen vind ik erg mooi. Ja, die helft het krijgt net. En wat je waarom dat ik met Smits een goede klimmer vind is dat er eigenlijk non-stop stokcontact houdt. Hij pakt hem heel mooi oer, klimt een beetje van de stok af, maar ja, ik ben wel fan van zijn klimstijl. De volgende junioren is Veen Faber en op de seniorenskast. Dat is zo mooi werk, dat is even echt een hele vierde sprong. Hij had hem wel een aardig verbetering, want hij noteert nu 16 meter 90, komt hij in de buurt van de centimeter. Ja. Maar blijft daarmee voorlopig tweede achter Rutger Aanstra in de junioren. Nou, zijn we zien dat IJsbrand er wel meter bij de man kennen.
jongetje 94, wie krijgt een prima sprong. Niks van te merken. Gang wat snel, maar Waarschijnlijk weer heel makkelijk. heel makkelijk, dat is het ja. En dat wie een wijze jongen in wezen, mensen, alsof het geen moeite kost. Maar dat is ook het kenmerk van een topsprong. Hè? Ja, die ziet er heel makkelijk uit. Die sprong allemaal. Zijn treden sprong hier in Boetenpost. Die sprong is weg. Hier zullen we iets Kan er weer om. Had hij het wel Zo merken hoe het doet. Dit is weg verder. Dit Dit zullen om en bij de Ja, weer om die 20 om en meter. bij de 20 wezen. Zo 20 meter wordt. Nee, ik zeg het baltje op spatten, dus als het baltje goed leidt, dan is het net verder. Ja, hij moest verder als 20 meter inspringen om hem nog te verbeteren. Hij steert 4 op KBI in het klassement. Hij had op dit stuit 1 meter over voorsprong op de nummer 12, Bart Helmholt. Nou, dat is een 1. Jongetje meter, jongetje centimeter. Peter Faber. Krijg net verbeterd. Nee, verbetert hem net. En je ziet Peter Faber Roep krijgt wat Steen de hut op van het tweede plak. Wordt jezelf al op. En een linie van 50 meter. 19 meter 90 deze keer voor Isbrand. Wel weer een fantastische serie, hè? Ja, springt heel makkelijk, maar De 2 eerste sprongen van de hele dag wordt al in de finale mag Ja. afkomen. Maar ik kunnen we constateren dat hij hem net verbetert in klassement. nee. Boukje de Boer. Ben ik in zo'n wedstrijd, het is een super als dan zo'n sprong erbij springt, maar nu haast er niks hoor. Nee, kies maar 1 sprong meenemen in elke wedstrijd. Voor zit er in wezen helemaal een top 300. Dat sprong er echt nog een keer 21 rond. Ja. Die krijgen wat vleugelboost, dus die zullen straks een stukje Maar alleen nog de eerste afstand zodat het nou mooi uit is, de voorronde in de wedstrijd, die neemt mij naar het klassement. om iemand maar even zetten hoe er dan verdeeld binnen. Nou, eens even zien wat Sietsenbank is zo. Op zich is dit ook wel een mooie afstand voor Sietsen, hè? Jongetje 94, gewoon Mooi richtpunt, Ja. de bal zien. Wel ietsje verbeteren, maar Maar kinderen hem deze keer een keer op de krijgen, weet je dat even nog. Ja. Ze krijgt toen houdt er een beetje in, maar de laatste stap kon het zien, hij ran wat meer op hakken. Bovenlichaam kwam een beetje achterover. Ja, en dan zit je als het ware een beetje voorbij de stok. In plaats van dat je hem echt onvallen en dan neem je dus die snelheid wat minder goed mee. En dan ga je snel de scheef of waarom. Ja, goed dat... We zullen het in de komende seconden zien. Wat Sietsebok maar docht hier in Boetenpost. Hij maakt verder als 18 meter 30 om zijn klassement te verbeteren. Oren is beter, die sprong ik en nu kan een meter meidje. Hij Nee, draait voor hem een stok heen. Nee. En dan bloedt Sietsebok maar dus steen op het 4e plak in het klassement. En dat biedt weer mogelijkheden voor de jongens in de tweede klasse. Ja, Dat zeker. moet naar in actie komen. Maar de beste 4 van Boe Wester. Bouwen Wester lijkt het heel goed te gaan. Oh, shut on, hij klinkt mooi terug. Dit is een touwsprong voor Bouwen. Ja! Dat bal zien wel. Super! Nou, die had een persoonlijk record, denk ik. Ja, hij komt van 15 trein jongen toch? 15 meter 93. Stiet er als PR nou. En het baltje leidt op Santje 30. Ja, dit misschien krijg je net wezen. krijgt niet net het bal. Anneke Broersma. Ja, los. Hartstikke niet. Anneke Broersma die straks juist vieren in het wedstrijd. Nee, wij zijn heel benieuwd wat er op het boord komt voor Boe Wester. Want die noteert, ja, Santje meter 20. Super! Heel dik, nee, persoonlijk record. Hij slaat de 16 meter oer. Hij gaat van 15,93 naar Santje 20. Ja, Ja, dat dat ken is in deze mooi. leeftijdscategorie. Ja, hè. ja, ja, ja. Meters vooruit. Ja, Top jongen voor Boe Westert. En mijn stip op het tweede plak in de juniorengroep. Ja, nou we toch even naar de junioren gaan. Wat is het scoresrecord van de junioren hier, hè? nou, is het dus. Is het van Agen, denk ik, of net? Dat is van Agen Ja, dat weet ik nog goed. in 2014. 2040. 20 meter 41, Ja. dat is heel lang het Friese juniorenrecord Ja, geweest. zeker. Klein dierpost of klein lienpost verbeteren door Freek Kramer. Ja. Maar dat is hier nou wel het scoresrecord. 2041 bij de junioren. Dus het kan wel voor jullie moeten Ja, passen. zeker. Alhoewel ik moet zeggen, ik weet nog hoe die sprong eruit zeg. En dat wie echt, als je zegt hoe de eruit vliegt. Nou, ik heb wel sprong in Burgmuseum. Maar zo'n sprong,
Als er die een burgermaker hier, dan wie dat wel 21 West. Ik bedoel... super weer, ja. Ja, spannende ronde, want op de eerste baan is dit kleer bij de zinnebril. Yes. Naar Bronsma. Nou, kom op jong. Twa na het sprong wordt nota en dat zal de man uit Koudem net zinnen. Naar Bronsma. Komt hij in de finale of wordt het een verleden wedstrijd? Hij gaat wel hoor, hij gaat... Nee, scheef. Oei. Net naar Het is toch wel een verrassing de andere kant uit. Want Ja, klopt. dit binnen net vanuit Bronsma. Hij heeft altijd wel één goede sprong normaal gesproken. Ja, Hij gleed voort, hè? Zal ik het al? Ja. Met de voet. zal ik het al, ja. Wat voor je apparaat zo? Maar we zien het deze Ja, zonde, want we hier naar de ook graag bij gaan wonen. Want ja, er zijn er natuurlijk meer goede springers. Een jongetje 94 is in wezen voor elke topklasse nog te beleppen. Maar Nart is wel een van die jongens die dat redelijk makkelijk kan leppen. Rutger Haastra. Jullie nou wat weer smokkelen? Een beetje. Ja, nou. Een beetje. Zit er dan om. Santje zo'n 30 hier er niet eens krijgt. Ja. Gaat nou naar links, ze krijgt naar mij naar rechts. En dat zal ongeveer liter 4 wezen. Het zal net volle skillen. Nee. Constante wedstrijd, maar hij zit in ieder geval nog net om zijn limiet, want hij kan haast 2 meter verder. Ja. Die stiert dan net in de finale. Maar misschien bewaren we er nog wat voor de finale. Hè? Centimeter miljoen. Ja, je kan sowieso verder. Van Dus, meer in de meter. Of nog een plak in de finale weten te bemachtigen. dan hebben we wel weer een laatste tap van de senioren. Dit is Simmer in Friesland, jongens. Dit is wat de sport als eigenmerk had. Lekkere zwoele jong, net volle wien, noffelijk temperatuurke. En dan lekker op een bultje. Nee, prachtige Friese sport. Zij is het bedoeld. Ja, we gaan wat wiksel in de waterstandig om een Picardie. Tijdens kip zelfs wat bij moeten beelden. Nou, dit binnen jongens had ze bedoeld binnen. Ja. Alleen echt een hele vierde topprestaties. Daar wacht je me nog. Nee. Nou, ik ben natuurlijk met die 21 meter sprong van Isbrand ben je misschien wel een beetje verwend van Aaron Wieken. Dat zit natuurlijk in je hol en dan verwacht je eigenlijk dat de eerste sprong eigenlijk zo 4 gaat. Maar op zich twee goede sprong, maar het is een wachtje om die 20 meter. Nou. Santje 24, dat weer de afstand van de treddersprong van Rutger Haastra. Mooi, constant, decolie Santje. Terecht dus op de eerste plak. Daar alleen nog in actie Riemen de Krol, maar nou eerst Fijke Stellingwerf, die sluit de topklasse ronde af. Fijke Stellingwerf, en dat is ook zo'n man, die stiert in het tussenklassement bij 12 wedstrijden op het 8e plak. En bij 3 wedstrijden weet hij nu al dat Age Hulder hem voorbij is. Ja. Dus Fijke Stellingwerf, die zal in het volgende blok net meer topklasserwijze die... En zo je gaat de links. Ik ben warm. Christmas. Komt Wolwe driegend. achter Stokhooi. Maar die springt in hartstikke goede wedstrijd. Op het tweede plak staan bij die keurige 14:55 uit haar eerste ronde. Ja, ik ben toch tevreden met ze, Joert. De beste seizoenprestatie. En dan ligt het op het paard waarom. Riemer Dirk Krol. En die nog wat zelfde. Die krijg ik mooi Maar met een die goede bal. sprong. Ja. Mengt een tank in de top draaien. De derde plak is op dit stadium in handen van Minne Smit met 16,90. Nou, dat zal nog Nee, dat is het 4 werken inderdaad. voor Riemer Dirk Krol. Ja. Maar hij verbetert hem, denk ik. Ja, en dan binnen de junioren en de topklasse al uitsprongen. Hè? Dan hebben we alleen de topklasse dames nog. De vrouwen. Ja, de vrouwen binnen compleet aanwezig. Alle 8. Wielst we maar 5 junioren haar jong en ik maar 5 topklassers. Dus die categorie die doen wat sneller de trog. Bij de junioren bekend. Op plank draaien, minus smink. Maar een uitstoot van centimeter. Ja, Wiels, we krijgen jij dat Riemer de Krol 16,72 springt en daarmee 18 centimeter te kwad komt om het derde plakje te nemen. Maar wel weer meters sprokkelt Ja. voor zijn klassement. Klopt. En die ben ik heel belangrijk. Dus zult toch gematigd tevreden wijzen, denk ik.
op het tweede plakje Sigrid Bokma. Wat kan niet heel letten begonnen met tredje 50 toen 14-0 jochen. Er zit echt een mooie op die inleiding. Ken er nog wat bij? Sigrid Bokma. Nee. Notenvolle wegen. Maar mij dadelijk wel weer omkomen, want zij zal hoe dan ook als stredder eindigen en dus mij ze straks together mij Marit van der Wal en Femke Rispers in de finale nog een gooi doen naar de dijtitel. Alleen maar wel de oudste is nog net heel bekend van Marit maar zelf nog eens springen. Nou, Marit van der Wal. Wat kan zij in haar treddensprong? Ja, ze weet al dat ze de wedstrijd wint. Ja. Tenminste in de voorronde. Als beste de finale ingeet. Dus eigenlijk is dit gewoon een bonussprong, hè? Ja, Kist dat nee, mee? klopt. Ja. Dat is het mooiste, als ik nog achterin meist. Hè? Ik bedoel, als het nou wel heel spannend was wie en ze stier bijvoorbeeld, ze moesten als eerste springen, dan wist net wat de rest doet. Maar als dat een van de laatste maast en doe wist al dat hij in de finale zit, ja, dan had je inderdaad wat zij het voordeel. Maar dan had je een extra sprong waarop dat je kerst. Nou, ik hoop dat ze hem even een fractie verder zetten. Dat ze die hele seconde hebben krijgt hoe hier een no wok rijdt. En dan maar wat rare lijntjes even in de gaten houden. Want 20 centimeter der roer, dat is het schoonsrecord zijn we toch? Ja. Het schoonsrecord bij de vrouwen is dit op 16 meter 18. Al 4 weer oud in handen van Marit van der Wal. Dat de gele sticker op een stok, Ja. dan was het dat Hans? Nou, het is vaak even een indicatie dat ze bij de insprong pakken willen. Ze stiert naar bovenaan. En dus, Gaan we dan graag even naar Marit van der Wal. ja, Germ Terpstra gaat ook een gele sticker in de hoorn. Ja, maar die maar eerst toch wachten Die maar tot dan wachten. Marit klaar is. En Want Marit- hij is straks de eerste finalist bij de jongens. Marit van der Wal dus de sticker op een stok. Daar sjocht zij straks van achteruit hier op de battenij. Om daar met de hand in die stok grips in te krijgen voor de beste insprong. De hars komt op de fietsbaan voor de grip. En in de hand. En dan moet het gebeuren. Ja, nou, in de laatste aanwijzing in de stok nog iets naar links. Nou, dan komt dat nou eerst op concentratie. En was het nou eigenlijk boos dwan, is dat nou even niet één keer de sprong visualiseert. Ja, de concentreert je nou eigenlijk op dat je op het goede moment op een goede ding denkt. En dat alles goed gaat, dan gaat het automatisch. De loop bij Marit ziet er nou goed uit. Zit goed in de pols. Kan ook weer met heel goed in. Oei, oei, oei. Helaas. Maar het komt naar u staan. Volle koers. Ja. Klaagt een beetje over de hutheid van het Maar zand. zij hebben Ja. het In de ron, daar hebben we het meest in ron. En daar is het soms wat hudder. Ja, en het is natuurlijk helemaal het laatste die het. Ik denk niet heel soort wetter gewoon, dus het zon is eigenlijk een beetje droevig. En dan slaat het wat meer in en dan wordt het wat hudder. Dus ja, dat weet je, dan mag je misschien bij dat soort sprongen even iets meer de val breken. En dat brengt dus bij de finales, want die zijn intussen bekend. De jongens zullen straks beginnen. Germ Terpstra. Maar zie je natuurlijk al een mooie uitslag van Hij wordt der volgen terug Douwe Abma. Deze is voor de statistieken. De top 3 bij de dames En in Kenmarch. de nummer 1 bij de jongens op dit stuit is Wietse Steensma die mij als laatste. Tweede plakje Femke Rispers met 14 meter 44 en bovenaan. Bij de Famkes, daar begint dadelijk Hanneke Westert. Opmaatje weer voor de finale, want daar hier mooi van start. Daar zal als tweede in actie komen Pietrix Westra. Ik wat verbaasd door is. En als laatste Inger Haastra met het prachtige PR 1462 is zij voorlopig de sterkste. En op de eerste baan, daar staat gewoon Daan de Vries. Maar die Want die 16 wordt van meter de 20. senioren gewoon de nummer 4 van de hele wedstrijd. Ja, En dat zal ik van hem een groot verrassing. Ze zijn 2 oergangsklassen jongens, dus Volkert Veldstra en Daan de Vries die beide nog met de topklasse meespringen. Dus leuk voor die man, kan ze nog even een extra sprongmeidje. Eerst even naar Germ Terpstra. Zo, nou hebben we zijn klein boertje en Daar dit komt ligt er heel aan, goed daar komt in. er aan. Dit Daar ligt komt eruit aan de Terpstra pols. en wat Oei. doet hij? Jongen, Dit jongen, ligt jongen. weer een super sprong voor Germ, maar
Het blauwe balsje is justjes te vier nog, Ja. maar hij liet even zien dat er het wel Ja. degelijk in de bouten had. Want het klimmen leidt het net. Maar En dan maar je... bij de insprong draaide de voet een beetje omheen en dan klim je gelijk aan de verkeerde kant. Maar goed, hij corrigeerde het goed. En al een stuk beter dan krijgt. Hanneke Wester, bij de Famkes. Hanneke die had ik pols te vier, niemand lag litten. Helaas. En dan Daan de Vries. Dit de liep het eerste heel finale goed. van dit Dit jaar. liep het heel goed voor Daan de Vries. Dit liep richting de centimeter. Ken er nog extra slag? Yes! Super! Ja, dit is zijn beste Ja. sprong van het seizoen. De grijns op het gezicht Ja. is terjochten. Ja, spittig voor hem. Deze telt net mee voor het klassement. Nee, Maar nee. hij neemt hem wel mee voor het zelfvertrouwen. Ja, precies. En dat is misschien nog wel meer leuk. En dat is misschien op dit start nog wel volle belangrijk. En dan geven we het even Als wedstrijd in de wedstrijd wie het springstof schreven en het won net, dan wordt het net leuker op. Dus dit is een mooie sprong vandaan. De zesde bij de insprong al. Hij hier. De loopsprong wie goed. 1573 noteren we trouwens voor Germ Terpstra. En daarmee zit hij nog op die treden? Nee, klimt hij naar de tweede plek. Tje. En maar wat misschien veel belangrijker is, Daan de Vries springt zijn eerste sprong van het seizoen, centimeter 15. En die zijn jongen is nog ontslagen. Ja, hij begon al met 16-20, wat al het eerste van het seizoen weer. Nou, een liep meter erbij. Nou, dan had er nog ingesprongen om er nog even een schepje bovenop te doen. Ja, die had de lijn te pakken. Zullen we nou bij die jongens? Abma. Nee. Ja, dan mag Gaat dat zelf te ik wat vieren. bergen worden, want Tuurlijk. Appa Ja. is nou zijn tweede plakje kwijtrekken om Germ Terpstra. Maar dat zou je dan niet wel wel... En wat kent Pieterik Westra bij de Famkes? Finale natuurlijk. Ik een dame die je samen soms heeg in die 14 meter eindig je kent. En soms verloor de 15. Ja. Zit dat erin? Van Pieterik Dit Westra. ziet er echt goed uit. Dit ziet er heel goed uit. Top, ja, die gaat naar de top. Oei, ja. Die maakt het hier een Super. hele mooie sprong. En ik, hij is het Hier met de onval, hè? Ja, de shot inderdaad de lach op het gezicht. Het reden baltje is voor haar. Van Pietrix. Ja, dit... Hij zit lekker in, hè? Ja, ze springt goed. En ze ziet nog wel een beetje tussen... of ze zit nog een beetje te twijfelen tussen nog een klimslag of een uitsprong. Het is altijd lastig, maar... Nee, ze maakt een mooie beslissing. 23 is de afstand. 14-33 voor Pieterik. Een hele mooie afstand, Del, maar het was een versteviging. We willen tussen met Bouke showen. Die Bouke die had hem echt wel goed. Die gaat echt richting de 100 meter. De goede 18 meter. Ja, Ek Bouke de Jong verbetert hem. Toch zeker leuk in de finale. Ja, die hier Santje in de wedstrijd. Dat er een- 12 centimeter verder ook dan. ja. Maar nou is er een roempje. Nee, een meter skill met Daan in de eerste stondje. Oh ja, klopt, maar dit is sprong van correct. Van de finale, ja. En zo ziet ze boven maar de eerste van wezen. 14-33 voor Pieterik Westra. Maar de nummer die in de Ja. Wietse Steenstra. Mooie afstand, maar nog steeds twadde achter Inger Haanstra. Want die hebt de dag niet gekregen. Een nieuw persoonlijk record van 14-62. Op de middelste batten staat klaar de leider bij de jongens Wietse Steensma. 16-23 hier in de voorronde. En kan daar nog wat bij in de finale. Had de top erop zetten. Is wel wat van plan dus. Is wat van plan. En dat Kan had wel ik. zo klimmen, hè? Ja, als je dit liep het heel jammer van die misslag. En liet hem dan echt vallen. Ik hier er echt wel bij. Ja, het ziet er wat tussen. Zo'n stok die waait soms zomaar te scheef. Dus hij liet hem gewoon los voor alle, nou ja, voor de veiligheid. Komen wij bij Inger Haanstra, de leidster bij de vrouwen, letterlijk en figuurlijk. Friese trui om schouders, vierste afstand noteert. Eerste finale. Zoals broer, dit shot direct voor Inger. Oei, oei, oei. Viel te stop draaien. Houdt op 10. Ja, dan is het dan beginnen met de hel. Dan kun je die sprong beter erin litten. Maar vanuit uw plak dan is het soms lastig te zien. Hè? Ik bedoel, de shots op die aankomen en toch denk je eerst van, oh, dit liep het heel wat te worden en dan volgens de Sardel.
En dan ziet ze. Niels Nou. Bouke de Jong, die horen Oerenskloster een keurige 18 meter sentinel zetten, hè? Nee, zeker. Super. Die man die bouwen mooi erop. Ja. Ik denk dat ze zeiden ik boven de 60 springen mogen, maar die heeft maar verder. Ja. Ziet ze Bokma's dit kleer? Nou ziet ze. Ik kan misschien wel een dijtitel pakken, maar het voor klassement geen goede Iets zaken. meer power erin. Nou, nee, klimt. Oh, dat is zonde. Weet je wel, hij zit er iets te leeg in de stok. Eigenlijk kan het al uit de loop bij. Maar dan, als je iets te leeg in de pol zit, dan zwiept die pol sa. En nou hier zeg maar, nou klommer krijgt in de sweep in. Ja. En Toch moet hij op zijn kant. ja, precies. Eén fractie later of één fractie ja, en je klimt mij de sweep mij en dan druk je met je lichaamsgewicht de pols krijgt oer de derde punt heen en nou, Maar Dat- dat dat- kent altijd mooi zien, hè? ja, precies. Het is Maar zit maar eens in die stok, ja, precies. dan weet je Ja, alles van. ja. Maar Siets is wel zo'n man die dat op zich wel goed onvielt en soms samen de pols oer de derde punt heen klimt. Maar Ja. in deze sprong moest het gewoon te ver bij komen en slag het dat net. Nou, De junioren, daar staat Kleer. De eerste finalist, Minne Smit, 1690 in de voorronde. Hij had een PR van oer de 18 meter. Dus dat is een jongen die misschien nog wel wat om die staan verhoren kan. ja. Wat er een keer met de insprong goed had, dan is de zomer op hechten. Ze dribbelt ze erin. Zo'n nooit klim. Jo shot er heel goed in. Alleen nog je er heel scheef. Jammer. Hier de top al vast, of tenminste het ondereind van de witte top hier al vast. Maar ja, je maat er heel in. Het is een wezenlijk onderdeel van de sport. In zinstelling binnen dat speerwerpen en kogelslingeren. En dan Ja. kun je vanuit een cirkelmeter. Maar dit wordt riocht voor de scores. Maar dan gesprongen. Ja. En die zo vier mogelijk Hij perfect zit er sprong. zien, jongen. Om bij de winst. Nu staat het hier. We beginnen de vrouwensfinale met Sigrid Bokma. Komt tot 14 meter Njochen in de voorronde. Ze krijgt wie het hartscherm heel snel omklaait. stil. Mooi waar, dus ondertussen ik al wel oud geworden. Op de eerste bad, daar begint eerst Freek Kramer. Ja, zullen we eerst even naar Freek. Ideale weersomstandigheden. Freek zit er goed in nou. Kramer die al Geert een beetje scheef, dus die sprong is verlengd. Heel uit Freek Kramer blijft staan op het voorlopig derde plak. is inderdaad buiten de sector. En wat kan Sigrid Bokma? Ik van het heidenskip. Op die juniorscores het top erop zetten. Zet de channel los. Correct. Millimeter werk. Net. Baalt er zelf weg van. Net naar de andere kant, maar dit is Het verschil tussen top of flop is maar Ja. een paar millimeter soms. Hè? van de weersomstandigheden ben ideaal en we gaan weer erop. Ja, je maakt in de finale maatje wat. Ja, tuurlijk, C-sprongje had je niks van, dus Nee. risico's nemen en ja, wie sprongen. Hè? Ja. En een wiertsprong is ook helemaal net erg. Ik sprong liever wierd dan scheef. Maar de dames En de roef. is de volgende. Ik bedoel, zou ik nou sigaret, dat zit het channel on. Nou, je doet je wees nog alles goed. Alleen de stak zit, dan krijg je iets te vier. Nou, dat ga je leven dan dat je bijvoorbeeld een mislukte loop insprong had. En dat Daar je... krijg je geen informatie. Nee, en dat, nou ja, dan ga je het zelf ook naar boerdien of zo. Isbrand, 4 op kop. Ja. Die zal nog een ongeval uiteraard op die 20 meter. Maar op de middelste baden zullen we eerst bij Boe Wester. Boe Wester. Ze krijgt een persoonlijk record. Je sloeg de meter oer, dat wie Boe het dan? Ja. Nou zit er krijgt iets te vier. Nog nooit 16 meter sprong in zijn leven en nou in één keer naar Santje 27. Dus deze nog jongen die steeds in 16 zweeft de meter hele sprong, jongen. Ja, nee, nog steeds in 16 meter. Want als je je PR maar meer dan een meter verbetert, dan... Ja, en wat kan Isbrand gaan? Ah, hier in Boetenpost. Ik ga het even uitrekenen. Hè. Hij springt gemiddeld voor 3 wedstrijden 20,59. Dat is een mooie serie. Een mooie afstand. Onwaarschijnlijk heel gemiddelde. Ja, Bart Helmholtz, echt heel heel gemiddeld 20,22. ja super. Fjouwer hier net leert, komt erom mijn zijn gemiddelde. Dat is Ja, onwaarschijnlijk. super. En die mij nog. Ja. Dus die kan gemiddelde nog omheen geven misschien. Maar de dijtitel, dat is nou de inzet. En Isbrand Dalema over. Zullen we eerst even bij Femke?
Femke die Ja, en je miste hem maar de voet, maar het klim helaas. En dan is de sprong al verleden. Dat is zo weer bij een ijsbrand. Nou ijsbrand allemaal. Daar komt hij. Dit shot er Doe de start. Dit zit er goed in, alleen nog weer om en nabij dezelfde. Oh, ik ga nog iets naar links. Ja, die vaardige sprong die liep beter. Hè? Hij doekte er nog wat in, was toen ik zei, dus vreemd. Ik denk dat er wat aan het experimenteren is. Die start die mag verder kennen uiteindelijk. Dat weet ik. Want het lukte doel van die man is alle keer richting 22 meter. Klopt. Ja, ik ga nooit Leptron Fries. Ik ga net zien waar er inderdaad nou de stok op zetten. Maar ik heb het idee dat de loopingssprong nog gewoon iets oorzaak wie als de vak in de sprong. Maar op het tweede plakje Freek Kramer. Dat betekent dat de topklasse jongens, daar binnen 4 finalisten, die binnen nou even thema hun eerste finale ronde. En bij de junioren, bij de vrouwen, daar staan de klassementsleiders. Beide op het patten. Allebei van het Heidenskip. Bij de junioren deze Rutger Haanstra. En als bij de vrouwen Marit van der Wal. Een hartstikke mooie stap hier. Maar het rukt de sporen nog net fine. Ja, ik eens keer wat Rutger Haanstra in petto had. Dat we net vergeten, eerste Iers junior. ja, dat is super. Nou al over een jongetje meter west. Ja. Je ziet vaak dat ze zeg maar, van jongens naar junioren in dat ze even een hier stilstaan of eerst even met de chef van oké, je moet op een middelste scoren, je springt je naar je oudere jongens weg. Dan zitten ze net altijd even volle groeien, maar bij Rutger is dat geen probleem. Hij weet natuurlijk vaart hier al en het eerder voor al bij die jongens heel sterk. Ja. Dat scheelt misschien ook wel. Ja, dus ik nog steeds regerend Fries jongenskampioen. En dit shot er volle bed uit. Zit alleen nog correct iets te scheef nou. Nou, even zien hoe het met de polsen komt, dat die stok net voor de stok van Marit deelt. Ja, even wat jij loslaten kan. Geen correct. Maar Ken krijgt hier in Boetenpost. Gauw omklaaien, hij had nog een finale sprong te goeden. En dat brengt dus bij de laatste deelnemer van deze eerste finale ronde, net de minste, Marit van der Wal. Van het Heidenskip. 1521 is de eerste afstand van de jongen bij de vrouwen. Ze krijgt inderdaad wat scheef. Dat zeggen er op zich wel goed uit. En toch wel, je gaat er maar. Kunnen ze de pols recht houden deze keer? Zit er een stuk beter uit. Dit gaat inderdaad recht. Nee. Laatste eindje. Het laatste eindje, ja, ik zeg er al hoe dat rare lijntje vliegen. Maar Hier haast kent Helms. het ziet het je aan. Maar dit zal 1580 werden om erbij. Kom op, Marit. Hey. Ze had nog een sprongje. Het zijn er al een stuk beter uit. Ja, En dan gaat het einde wordt er wat aanraffelen. Ja, ik weet Trek niet wat er als nou krotser precies dat het te gebeurde. vlug was. Ja, misschien wel. Misschien ook wel omdat ze zeg maar ze krijgt het zo'n bed wat hut viel dat ze zich misschien iets inhouden. Want ja, ze had inderdaad al wat blessures gewoon, dus dan word je, nou ja, dan hebben we het zeker of wat onzeker. Maar Ja, strakjes. 82 trouwens voor Marit. Oh, Heel 15 verbeterd. meter 82. Nou, dat is een keurige afstand. Ze versterkt haar lerende positie. En we kunnen nog melden dat Isbrand Galema toch weer, ondanks dat de Safire koersgang gewoon weer 1866 noteerde. Dus hij had van het fjouwer eerste sprong had hij de trein achter zijn namen. Ja. Van Jood. En met ogenschijnlijk gemak. Ja, dan maak ik zeggen dat echt ergens in de concurrentie ligt het misschien ook wel een beetje afweten. Ja. In 18 plus, dat mij op zich wel van de topklasse verwacht je. Absoluut. Maar goed, het is ook een heel deelnemersveld als het zo is. Tevens zit er net. Jan Teren. Teren, Alwin, nou ja, dat is dan een oergangsklasse, maar die vorige week ik treden. Dus ja, die rekening met Bobby. Nou, Germ. wat kan Germ Terpstra? Deze insprong ik het ook goed. Dit er wel een Had er een hele leuke wedstrijd van maken, want laten we net vergeten, 1573 is van echt voorzien door een prima sprong. Het brengt hem in de finale van het treden naar het tweede plak voorlopig. Ja. En hij met even afwacht zien wat Douwe Abma en Wietse Steens maar verder nog doorgaan. Maar hij had toch een leuke dag. En dan nou Daan, die krijgt al op centimeter uit kamer. Dit liep het. Nee, dit is hem net. Maar had een prima wedstrijdsprong, Joet.
Is blied. Laak het. Hanneke Wester. Ja, Dat kan Hanneke Wester. nee. Ik was scheef. Maar helaas, Helaas, een Hanneke. mooie richting hier. Die dame die vliegen hier op het FK Vreun en Feyenoord verraste stilstaande de pols uitkomt. 1499, heel lang in beeld weer voor goud. De sensatie die dat toen op het FK niet zien dat het nog altijd wel goed zit, maar ja, de fine-tuning die maakt nog even wat beter. Ja. Wils we naar Hans Helmholt en Patrick Westra sjoggen. Die alvast even de pols goed zetten. En was nou juist is Hans die plaatst die pols. Op de pols zit er om de hele meter een stickertje. En dat Patrick haar honger omhoog, dan meet ze weer op die pols haar honger. De pols rekt. En daarmee meet ze eigenlijk de hoek weer in de pols in het beter stiert. Als ze nou krijgt, zeg maar te snel lopen, dan zet ze hem iets verder. En als ze nou ja, de derenpunt net hellen, dan hier ze hem iets dichterbij zetten. Binnen junioren inderdaad douw op mijn sjoggen. De jongens. Jongens, sorry. Ja. Nee, lekker volle. En dat betekent dat daar het podium bekend is. Want Wietse Steensma kan net meer inhalen. Wint hier maar minimaal 1623. Germ Terfstra verbetert hem bij 1523. En Douwe Abma bij 1547 bloed treden in de categorie topklasse jongens. Ja, 2 finalisten staan er klaar. Pietrix Westra bij de Famkes. En op de eerste batte is het natuurlijk de beurt om Bouke de Jong. Bouke had ik een soort traind. Altijd met de galen maar zo'n train in het heidenschip. Ja, dan staat ik gewoon treden in het tussenklassement. Ja, daarom. Doet het heel goed. Podiumplak. Ja. En dan show eerst Pietrix. Kijk, die speler is Westra er al is heel goed. Ze had het bezocht, ja. Ze had voor hem toont. Eindigt op 1443. Een heel keurig tweede plak voor Pietrix Westra. Maar echt de pols zit voor Bouke te vieren. En Bouke had toch een goede jongen, hè? Want hij noteert 18 Santje. Dat is gezien door best prima. En voorlopig kreeg ik hem om te redden. Ja, ja. Bij de senioren, ja. Alleen nog Sietse Bokma kan hem daar nog uitwippen. En die zit momenteel op plak 4, omdat Bouke de Jongen er in de vorige finale van uit die top 3 gesprongen. En die 18 meter Santje die Bouke stien heeft, dat is zeker een haalbare afstand voor Kassietse. Dus, ja, het jongensrecord hier in Boekenpost. Dat stiert zo'n 2000 Santje opname van Wietse Nauta. Die is intussen junior. Maar die leefde toen als jonkje hier 18 meter 47. Dat is een monsterijn, hè, toen. Ja. Dat is nog het jongste record wat hier te vestigen is. Van de Famkes stiert al van 2010 al. Tessa Kramer, 1539. Wat ken Wietse Steensma? Ja, dit is echt wel nee, helaas. Ik werd een beetje in koers. Maar goed, de handen kan wel op elkaar, want Wietse Steensma wint hier de wedstrijd in Boekenpost. Maar een afstand van 16 meter 23. En dan hebben we daarna ook weer de Mark Minsmit, de noemerdraaier bij de junioren. Ja, en dan stiert bij de Famkeskleer Inger Haanstra. Voor mij toch wel nota de verrassing van het seizoen daar in die Famkesgroep. Jong, licht Famke, maar ze leert de wereld uit. Verbeteren haar PR al een paar keer. Heel, nou, ja, heel goed springster. Het ziet er echt heel goed uit. Zit op de stok uit 4, ja, los. Ze is examen omhoog, hè? Ze ligt er een verken. Ja. En zij kan een eerste prijs bijschreeuwen, want zij wint hier in Boekenpost uiteindelijk met 14 meter 62 en verstevigt dus haar leidende positie. Ja. Zij houdt de Friese leiderstrui. Wat kan Sietse Bokma? De man die de eerste 2 wedstrijden al won. Kan die er nog het podium op? Nee, helaas ziet ze de loop, daar mankeert het om de laatste stappen binnen net. En daarom
Al werd Ja, de dan bus helaas. blijven we toch zien. helaas. wel een beetje een verrassing nemen. Want Sietse Bokma is toch een jongen die 20 meter toch echt geregeld omtikken kan. Ja, maar de loop moet constant wezen. En dus juist het nou, misschien is het wel dat er weer wat shot valt of dat de zinnen inderdaad, dat je er minder last van had. Dat het verschil tussen de voorronde en de finale gewoon nou ja, wat wisselend binnen. Ze is het maar wet online. In ieder geval wie dit net ziet ze zien wedstrijd. Nee, Freek Kramer is er met de pols te zetten. Maar op de middelste batter beginnen we met de juniorenfinale. En daar staat kleer Minne Smit. Nou, men wie schreef ik samen op hechten wat we zijn. Hè? Dus zo mooi wij dat er nou eens even recht hoe gaat. Alle sprongen schieten wel 3 in. Ja. Alleen de richting ontbreekt nog wat. Maar 1 keer jocht erop. Dan zet hij op zandje een hele meter. Ja. Laatste finale sprong van Minne Smit dit Weensum. Hij zit er maar nee, hij zit correct de 4. Zachte aanval, strand in de finale en eindigt hier op het derde plak met 16 jongen. In de juniorenfinale. De tweede, nee, de eerste bij de vrouw weer. Sigrid Bokma. En hier zien we Sigrid krijgt Nobel door de punten net. Ja. Oei, ja, ze gaat het zelf erop. Tikken. Ja, ze baalt, want ze schiet er goed in, maar hij knapt Nee. voorziede. De vorige en de tweede sprong weer bij de weer, toen stieren wat de 4. Het was ziekje voor Sigrid, maar nu kreeg ze hem er wel om, maar helaas te vol in de rilt. Ja, juist wel hoe gretig ze is, hoe fanatiek. Maar zij bloedt dus treden hier in Boetenpost. Sigrid Bokma biedt de topklasse vrouw. Freek Kramer biedt al dat hij hoe dan ook tweede wordt in Boetenpost, minimaal. Nou Freek, kom on. En hij kent over de 20 meter. Maar eerst Maar kennen dat niet Nee, goed? nee. Nee, absoluut niet. Nee. Nou, Isbrand maakt maar wat van dan. Freek Kramer schreeuwt 9 meter ton voorbij op zijn klassement. Verbetert hem daarin dus wel. Wij zien eigen uitstonden onkenbaar. Maar de dijtitel Jerry Boetenpost, die is voor de man die het nou op de batten steert in het Friese tenue. Isbrand Galema. En ken die nog 1 keer vlammen? Ken die er nog even een showtje van mij zien? Voor het publiek wat hier op de bult zit. Toch al iets van 200 man, schat ik. Ja, Denk je zo? om erbij. Keurig binnen de wettelijk tastierende norm van 1250. Ja, en dan hebben we een aardige wedstrijd, maar De echte uitshitters binnen nog net gaan, nee. Maar goed, dat is Ken nog, ook, ja, precies, het ken nog. maar weer een beetje middelmaat. Ja, dan brek ik een protemeesken. Ja. Maar de man die won tapsprong maken we natuurlijk Bo Wester. Ja. Die mij nog hè? Ja, die zien Jonneke net meer Nee. Nee, Nee. Het weer zijn treddensprong die het allerbeste weer. Santje Son 20 neemt Ja. er mij. Hele mooie wedstrijd. Hele mooie wedstrijd voor Bo Wester. En het smiet hem een zilveren medaille op hier in Boetenpost bij de Maar in junioren. ieder geval 70 meter en 27 centimeter. Nou, Bij dat is- de Famkes, nee, bij de vrouwen mag ik zeggen, de Famke Respers. Die vliegen hier nog Famkes kampioen. Maar nou is het wel zeker een jonge dame. En ze zit gewoon op de plaats. dit zit er heel goed in van Femke. Komt ze erop daar? En die ik doe een Aardige Femke komt erom, hè? Ik bedoel, just de vorm met de spronggroeiers een beetje. Nou, deze wedstrijd is ook voor Marit binnen, maar hopen dat ze er nog een liedskepje bovenop kunnen waan. Eerst even zien wat Isbrand Ja. Galema van plan is. Want als we het houden over een man in topvorm, Ja, dan staat hij daar klaar. zeker. Grutsk op het shirt wat er zelf ontworpen had. Het Friese Ja. leiders tenue. Het stilt hem goed, hè? Ja, zeker. Nou, daar hoor in. Dit Dit is al een stuk beter dan Screk. Zit er nou goed in en dan? Nee, shot te bot. We doen dan even een showtje, want het springen dat kennen we wel. Ja. Hij pakt hier de titel in Boetenpost. Uiteindelijk 9 meter 94. Maar hij zal En voorlopig dan bij de senioren
uitsprongen. 4 boven ons staan. Het tussenklassement. En even voor de meiskreuwers. Morgen komen de tweede klassers in actie. Bart Hellemans zit op dit stuit op het tweede plak in dat algemeen klassement. Nou, wat moet hij springen om die Friese Leiderstrui te heroveren? Dan moet hij 20 meter zandig noteren hier in Boekenpost. Nou, dat is echt voor Bart Hellemans een hele opgave, denk ik. Ja, dat was zijn oude juniorenrecord, wist je nog? Ja. Oh nee, even. Dat weer 8 zand, sorry. Dat wie, toen weer sprong we om aluminium. Ja, dat weer met aluminium. Dat weer een vorige tijdperk. Ja. Maar Bart had altijd in Boetenpost goed sprong. Dus je weet het nooit. Je had nog een rechtpunt in elk geval. Ja. En dat is in elk geval wel te behappen. Ja. Had Isbrand hier een 20 heel sprongen hier. Ja, dan wordt het inderdaad wel dan hier het net heen. Nee. Dan hier er 22 springen. Maar goed. Eerst zullen we even naar Rutger Haanstra. Want dit is de winnaar in Boetenpost. Nee, Rutger. Er echt niks meer bij springen. Nee. Nou, dan is daar weer een rek bekend. Rutger wint de wedstrijd. Dat wie verstevigd zien, leidende positie. En dan hebben we nog 1 deelnemer oer hier in Boetenpost. Marit van der Wal. En wat zou het mooi wezen als zie dat kansrecord uit 2015 hier een wat scherpje koer. Dan moet ze nou oer de 16 meter 18 hinnen. Ja. En als 1 het ken, dan is zij het wel. Maar de stok moet er achteraan, maar streek goed uit. Ja. Ze krijgt 1582. Ziet het je nog? Ja, wel de 4 bij de 4 staan. Heel weinig. Dus jij naar de afstand af naar de sprong van Marit van der Wal. Waar is de finale sprong van Marit van der Wal? Die sprong is wel goed. En dan zit de stok krijgt iets te 4. Nou, dan bloedt het hier bij 1582 voor Marit van der Wal. Hebben we alle kampioenen gewonnen. En zit de wedstrijd hier erop. De 4e wedstrijd van het Fries Kleppersbond in de eerste klasse. Ja, morgen dan hebben we morgen midden Jelvertrein hier de tweede klassers. Er kennen dus nog wat mensen uit die tweede klasse. Met 4 sprongen hun mengen in die promotie-degradatieregeling. Zowel bij de vrouwen als bij de senioren zitten er nog een paar klasbakken bij. Nou, dat zullen we morgen volgen. Van Joert lees ik nog even 1 keer de eindstaan op bij de Famkes. Daar gaat de titel naar Inger Haanstra met 1462. Tweede plak Pieter X. Westra 1433 en derde Hanneke Westert 1307. Bij de jongens. Eerste plak Wietse Steensma 1623. Tweede plak in de finale Germ Terpstra 1573. En derde wordt er Douwe Abma met 1547. Bij de junioren is de titel voor Rutger Haanstra Santje 30. Heel mooi tweede plak voor Bouwe Westert. Nij PR, meer dan een meter, Santje 20. Het zilver en Minne Smit van Weesem, die wordt dat redden met 1690. Bij de vrouwen is de titel voor Marit van der Wal. In de finale kwam ze op 1582. Femke Rispens, die verbetert haar in de finale naar 1473. Is helemaal weerom en pakt hier een mooi tweede plak. En de derde plak is voor Sigrid Bokma met 1407. Dan zien we in de oerensklasse toch wel wat verrassingen. Want Bouke de Jong en Daan de Vries die plaatsen haar beide voor de finale. Kwam direct aan hun beste sprong. Daan de Vries wordt 4e met Santje 15. 4e plak uiteindelijk. Keert nee. Dus met hem helpen. Ja, Daan de Vries weer 4e. 4e, maar waar wordt 4e? Oh ja, Bouke. Ja. Bouke, denk ik. En met 18 Santje. Ja. En dan gaan we naar de topklasse. Dan gaan we maar 3 topklassen die voor de finale gaan. En de derde daarvan, dat weer Sietse Bokma. Ja, Santje 69. Santje 69. Tweede weer Freya Kramer, die het weer keurig oer de 9 meter kwam, 9 12. Maar ja, er is iemand een klasse apart en die springt altijd 4, 1897, 994, 990, 1866. Maar de vierste afstand is weer voor Isbrand Galema. 9 meter 94. Hij pakt hier de dijtitel in de post. Bloed leider in de wedstrijd.
En morgen, zo'n klassement mag ik zeggen, en morgen zullen we weten hoe het definitieve nieuwe klassement voor de komende 6 wedstrijden eruit stuurt. Want dan is de tweede klasse en de promotie-degradatie bij Harry openhechten. Je kunnen ons volgen via de website Moormidje op de radio. En deze uitsturing is in zijn geheel waarom te zien via YouTube op het kanaal van Omroep Friesland. Hannes Carion, tegen dank van die analyses en taaljochtingen. Mijn naam weer Freek Wijma. Ik zou zeggen bedankt en ontzien, want van deze week hebben we elk weekend een eerste klas wedstrijd live op de stream. Over weekend dan zitten we in Weesum. Yes. Graag ont dan. Dat gaat nog snel, hè? Dat zit wel weer ineens. Ik ben gewoon zelf springen, joh. Ja.